Goedenavond, dames en heren. Hartelijk welkom, leden van de Raad, geacht publiek en ambtelijke ondersteuning. We gaan beginnen aan de raadsvergadering van 28 september. We hebben allemaal een mooie zomer gehad, dacht ik, met goede activiteiten die in goede orde verlopen zijn. En dan is het ook weer tijd om met het raadswerk te beginnen. We hebben een mooie agenda en nog een mooie begroting in het verschiet. Dus u kunt allemaal aan uw trekken komen. Bij deze de opening van deze vergadering kunnen wij de agenda vaststellen zoals die voor ons ligt. Ja, dan gaan we dat zo doen. Dan als eerste het vragenhalf uur. Ik heb drie vragen op mijn lijstje. De eerste is ingediend door de LPO-fractie, meneer Remmers. Stelt u uw vraag maar. Over het havengebouw en de kwalitaria op de markt. En als tweede, meneer Bongers van de LPO-fractie over speelautomaten. En als derde, de VOV-fractie, meneer De Jonge, over de openbare ruimte in Arjen en Vlierlanden nabij de Otmansweg. Asbest. Dank u wel, voorzitter. Meneer Remmers. Naar aanleiding van de vragen van de VOV en de beantwoording die we daarop gekregen hebben. De brief die het college ons doet betreffende de ontwikkelingen rondom het havengebouw en het kwalitaria op de markt. De brief schetst de stand van zaken en ontwikkelingen. Maar de brief roept ook wel weer een aantal vragen op. Zoals dat wel vaker is bij beantwoording van de ene vraag, roept er soms weer andere op. Dat zijn er een aantal en ik zal ze in volgorde even opnoemen. Vraag 1. Er wordt gesproken over gedoogschikking en die ook afloopt. Er wordt geschetst dat er ontwikkelingen zijn, eventueel samenwerking. En de vraag is dan van, als zo nodig is, wordt dan die gedoogschikking verlengd? Omdat er wordt gesproken dat die eind van het jaar afloopt. En zo ja, voor hoe lang? De tweede vraag is wat de financiële bijdrage is geweest van de gemeente in de huidige huisvesting van Qualitaria op de huidige locatie. Vraag 3 is dan wat de financiële betrokkenheid is van de gemeente in het vervolg van dit project. Want er staat het een en ander te gebeuren en we zijn wel benieuwd, privaat, publiek, wat is de betrokkenheid van de gemeente? Vraag 4 is, wat zijn de criteria waarop het college van plan is positief dan wel negatief te adviseren rondom de eventuele bestemmingsplannen en dat soort zaken? Vraag 5, kan de raad inzage krijgen in de afgesloten intentieovereenkomst tussen de betrokken partijen? En tot slot, wat is de uiterste termijn waarop het project afgerond dient te zijn? Tot zover. Mevrouw Lagas, beantwoord. Ja. Dank u wel, voorzitter. Ik zal de vragen ook zoals ze gesteld zijn langslopen en hier daar zelfs een beetje extra informatie geven. De eerste vraag ging over de gedoogbeschikking, of die zo nodig verlengd kan worden en voor hoe lang. De Qualitaria, want dat heeft gevraagd even een uitleg om tot die gedoogbeschikking te komen. De Qualitaria, de onderneemster daarvan, heeft gekozen voor de ontwikkeling van de snackbar op de locatie op de parkeerplaats die u in het midden ziet. Die verhoging, dat was oorspronkelijk ook al de bedoeling in het bestemmingsplan om daar de Qualitaria uiteindelijk te plaatsen. De bouwlocatie daar is eigendom van de gemeente en wij verkopen die bouwlocatie voor een marktconforme prijs aan Qualitaria. En in de koopovereenkomst voor de verkoop van de bouwlocatie geven wij de Qualitaria voldoende tijd om dat te realiseren. Inschatting is dat de gedoogbeschikking met minimaal een jaar verlengd wordt. De omgeving zal ook geïnformeerd worden over deze procedure per brief. En voor de watersportvereniging, maar dan geef ik u meteen al even een inzicht in het feit dat er inderdaad sprake was dat ze samen daarin op zouden trekken. Maar die gaan op een andere kijken naar andere mogelijkheden voor hun havengebouw. De financiële bijdrage van de gemeente voor de huisvesting van de Qualitaria op de huidige locatie. Nou, de financiële bijdrage van de gemeente bestond uit ambtelijke begeleiding vanuit de grondexploitatie Westflank. En de specifieke uren voor dit onderdeel van het geheel, die zijn niet specifiek geadministreerd, maar die zaten dus al in de grondexploitatie. Daarnaast hebben wij de bouwlocatie bouwrijp gemaakt door de bouwlocatie in het ontwerp van de parkeerplaats op te nemen en de aanleg van de benodigde nutsvoorziening al te voorzien. De financiële betrokkenheid van de gemeente bij het vervolg van dit project. De gemeente verkoopt bouwrijpe grond aan Qualitaria. Deze kan zelfstandig de ontwikkeling van een snackbar dan afronden. De vrijkomende locatie is eveneens gemeentegrond en deze zal na verplaatsing van de snackbar worden ingericht als parkeerplaats, zoals oorspronkelijk ook al was bedoeld. De kosten voor de inrichting van deze
parkeerplaats zijn dan ook al opgenomen in de grondexploitatie van de Westflank. Wat zijn de criteria waarop het college positief dan wel negatief zal adviseren? De toetsingscriteria voor de ontwikkeling van de snackbar zijn gelijk aan ieder ander ontwikkelinitiatief, bestemmingsplan en beeldkwaliteitsplan zoals dat bij de Westflank hoort en afgesproken is. Op basis van het huidige ontwerp is er een positief advies van de stadsbouwmeester gekomen. Op het bestemmingsplan vraagt het nog wel een herziening. Want in de oorspronkelijke bestemming is er een bouwoppervlakte van 60 meter, vierkante meter afgesproken. En het ontwerp wat nu aangeboden is door de onderneemster, betreft 100 vierkante meter. Daar moeten wij dus een normaal te doorlopen procedure voor volgen, waar u als raad natuurlijk ook betrokken bent. De specifieke bestemming op de definitieve locatie van de snackbar wordt dus daar gelegd om te voorkomen dat er binnen de bestemming verkeer en verblijf nog een snackbar mogelijk is. Dus beide worden gewijzigd. Dus waar ze nu zitten wordt weer verkeer en de ander gaat de snackbar komen. Dus van verkeerverblijf naar centrumdoeleinden en voor de locatie nieuwe snackbar en geen snackbarfunctie meer in het verkeerverblijfgebied. Kan de raad inzage krijgen in de afgesloten intentieovereenkomst? Nou, die is gesloten tussen de eigenaresse van de snackbar en de watersportvereniging. Dat is dus tussen beide partijen en daar is de gemeente geen partij in geweest en die hebben wij ook niet. Wat is de uiterste termijn waarop het project is afgerond? Nou, wij verwachten een jaar nodig te hebben, maar ik heb u net al aangegeven dat we een bestemmingsplanprocedure doorlopen. En zoals u weet kan dat met allerlei zienswijzen of andere hiccups ook nog verlengd worden. Dus wij zullen de onderneemster in staat stellen om die tijd, tot die tijd dat het rond is, ook haar zaak te kunnen blijven runnen. Een reëel termijn voor de ontwikkeling van een havengebouw is op dit moment nog niet te geven. Die is minder ver in de uitwerking en zal dan meer tijd vragen dan de ontwikkeling van de snackbar. Dat was het, voorzitter. Meneer Remmers, had u nog verdere aanvullende vragen? Eén aanvullende, want even dat ik alles goed begrepen heb. Dus in de huidige intentieovereenkomst, tenminste had ik het begrepen, stond juist dat ze dus samen zouden. En nu begrijp ik dat dat dus definitief voorbij is. Dat ze allebei een apart gebouw ontwikkelen. En dat er dus eigenlijk geen intentieovereenkomst is tussen de twee partijen. Nou, wat voor intentieovereenkomst dat was, dat is mij niet bekend. Het was mij wel bekend dat ze voornemens waren om met elkaar op te trekken en dat ze daar niet uitgekomen zijn. Ja, voorzitter, dank u wel. Ook dank aan de LPO-fractie dat ze nog wat verdiepende vragen hebben gesteld, voorzitter. Maar wat mij bevreemdt, en de vraag aan de wethouder, want de inkt van de brief is nog niet droog. Die hebben we vorige week binnengekregen op de beantwoording van de vragen. En als ik het helder op mijn netvlies heb, voorzitter, stond daarin dat daar vanuit het college, of ik heb het misschien uit de mailwisseling gelezen, maar vanuit het college behoefte was om de procedure uit te leggen, niet meer en niet minder. Niet op de inhoud in te gaan, maar dat de bedoeling was bij de bestemmingsplanwijziging. En ik ben nu wel zeer en zeer verrast, voorzitter, dat de wethouder nu een heel uitgebreide beantwoording geeft en nog aanvullende punten inbrengt die nog niet eens ook door de LPO gesteld zijn. Dus mijn vraag is, waarom heeft het college ervoor gekozen om dat niet in de brief aan de VOV-fractie te beantwoorden? Want die beantwoording was inderdaad zeer en zeer sumier. En de briefschrijver die heeft daar ook iets tactisch voor hemzelf volgens mij in opgenomen, als ik het in latere mailwisseling heb gekregen. Dus de vraag aan de wethouder is, waarom wat er nu gezegd is niet in de beantwoording aan de VOV-fractie is meegeduid? Dat had ook gekund. Dat had gekund. Ja, maar waarom is de vraag? Ja, daar heb ik niet over nagedacht. Toen de vragen van de LPO binnenkwamen nu voor vandaag, vonden wij het belangrijk om nu helderheid van zaken te geven. Want er gaan veel te veel dingen zweven in Ommen die wij niet willen laten zweven. Dus dit is een goed moment om u even op de hoogte te stellen van de stand van zaken. Volgens mij is daar niets mis mee. En als u nog een uitgebreider antwoord op uw brief wilt hebben, kunt u dat wat mij betreft krijgen. Voorzitter, de laatste dan maar, want volgens mij had ik in de brief gevraagd van waarom de raad niet geïnformeerd was. En die werd eigenlijk als een dooddoendertje afgedaan. En nu geeft de wethouder aan van ik had een uitgebreide beantwoording kunnen geven. Dus het komt er wel zeer vreemd over. Ik verzoek toch al de volgende keer om de brieven juist en goed te beantwoorden. En misschien moet u dan toch ook wel als collegevoorzitter, en dan richt ik naar u alle drie, er eens goed naar kijken als een brief vanuit de ambtelijke organisatie komt, hoe gevuld die is en of dat wel voldoet aan de vraagstelling. Ja, we zullen de zaak bekijken. Ik begrijp dat u daar wat narig over bent. Maar goed, dat mag ook gezegd worden. Meer aandacht hiervoor. Kan ik u wel toezeggen.
Goed, kunnen we naar de tweede vraag, meneer Bongers? Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, ik hoorde net een mooie opmerking. We moeten dingen in Ommen niet laten zweven. Dus ook de LPO heeft nog wat andere vragen. Dit is naar aanleiding van een brief die wij als raad hebben gekregen van Eetcafé de Cher. Van 7 september 2017 aan de raad van Ommen. Voor het exporteren van een speelautomatenhal. We hebben daartoe de volgende vragen. Zijn er op dit moment, of in het recente verleden ook, andere initiatieven, verzoeken voor het exporteren van een automatenhal bij de gemeente ingediend? 2. Zo ja, wat is de status van deze aanvragen bij de gemeente Ommen? En 3. Zijn er van de kant van het college initiatieven, voorstellen te verwachten voor het aanpassen van het beleid voor het exporteren van een speelautomatenhal, als bedoeld in artikel 30c, eerste lid, aanhef en onder B van de wet op kansspelen, oftewel gokautomaten? Dat was het, voorzitter. Ik zal deze vraag als portefeuillehouder beantwoorden. Kijk eens. De speelautomaten situatie in Ommen. Daar is wel wat over te melden. Zoals u weet is er een landelijke speelautomatenexploitant die in eerste instantie via de eigenaar van Eetcafé de Ster het verzoek heeft ingediend om een speelautomatenhal in het centrum van Ommen te exploiteren. Dat is bekend. En na overleg is dat verzoek ingetrokken. Inmiddels ligt er een nieuw verzoek door de eigenaar van dit Eetcafé dat wij nu als tweede initiatief zien. Wij zijn in gesprek om te kijken hoe of dat gaat. Als dat tot succes leidt, dan weet u ook dat dat zal leiden tot een aanpassing van het beleid en een aanpassing van de APV. Dat is ook zo'n beetje de status als het gaat om deze tweede aanvraag op die plek in het centrum. Dan is er een nieuwe ontwikkeling. De raad heeft in het kader van de verkoop van de Rotbrink gevraagd een zoekopdracht te formuleren om leisure functie mogelijk te maken op de Rotbrink. Daar is belangstelling op gekomen en deze landelijke speelautomatenexploitant heeft het idee opgevat om in die leisure formule daar ook iets met speelautomaten te doen. Dat is bekend geworden bij ons. En die situatie is zoals die nu is. Dus de initiatiefnemer op de rot brengt, denkt na over verdere formulering van de plannen. En wij wachten af of dit concept tot verdere stappen leidt. En als dat zo is, gaan we bezien of de kansspelautomaten situatie daar een rol in speelt. Dus die denkt na. Meer kunnen we ook niet doen. En zodra daar verdere initiatiefstappen op worden genomen, dan zullen we dat bekijken. En zit het spelautomatenconcept er inderdaad in, dan zullen wij de APV moeten aanpassen als we verder gaan met dat idee. Er is op dit moment dus nog geen sprake van. We hebben geen concrete, expliciete voorstellen. Men denkt na, men zoekt dingen verder uit. En als het zover is, dan zien we of dat erin zit. Dat is de situatie. Ja, daar is hij. Voorzitter, mag ik een verhelderende vraag stellen? Want ik begrijp dat we hebben een brief gehad van de Ster, zoals het heet. Met een afwijzing, die onderliggende brief heb ik opgevraagd. Nu begrijp ik dat u zegt van ja, maar op de Rotbrink is ook een initiatief nemen. En als die met een officiële aanvraag komt, gaan we daar wel eens even naar kijken. Hoe moet ik dat met elkaar rijmen? Want bij de ene gaat u consequent de APV staan er niet toe. Ja. En bij de indienen van de Rotbrink zegt hij van ja, dan moeten we maar eens even gaan bekijken. Ja, nou ja, ik heb u net denk ik een belangrijk verschil gemeld. Dit gaat over het centrum. En het andere gaat over de Rotbrink in het kader van een leisure concept. Dat is wel een andere situatie en een andere plek. En dat is de reden waarom we zeggen, nou ja, werk het maar uit en als het concreet genoeg is, dan zullen we naar kijken. Maar weet wel, het vergt een aanpassing van het beleid in de APV. Nou, met die informatie is de initiatiefnemer weer verder op pad gegaan. En wij merken wel of dat leidt tot verdere stappen. Helder? Dank u wel. Oké. Goed, het gaat de burgemeester voorzitten. En die geeft het woord aan de VOV-fractie, meneer De Jonge. Ja, voorzitter, dank u wel.
Voorzitter, bij de vraagstelling zal ik me houden aan de vragen die ik gisteren via de Griffie aan uw college schriftelijk heb gemeld. Al is het wel zo dat ik vandaag nog wel door de ambtenaar benaderd ben en een aantal aanvullende vragen heb beantwoord en ook de foto's aan hem heb gemaild waar ik in de vragen over stel. En ik kreeg zojuist nog een verlaat mailtje binnen dat er vandaag een onderzoek gedaan is vanuit de BOA. Daar ben ik dus ook wel nieuwsgierig naar van hoe dat loopt. Ja, voorzitter, dan de vragen. Vanuit berichten vanuit de inwoners hebben wij foto's en een aantal opmerkingen gehad dat er in de openbare ruimte in Arjen rond de Otmansweg asbest aanwezig is. Dat is schijnbaar asbest wat ooit gebruikt is om onder de weg de zandweg te verharden. En dat asbest is zichtbaar. Foto's heb ik eventueel hier, maar ik ga ervan uit dat u die al van een ambtelijke organisatie heeft gekregen. De vraag is, bent u hiervan op de hoogte? Nou, nu inmiddels wel, neem ik aan, nu de ambtenaar vanmiddag op de fiets van Hardenberg aan de slag is gegaan om te kijken. Sinds wanneer is het college op de hoogte gebracht van de aanwezigheid van de asbest? Waarom heeft het college de gemeenteraad hiervan niet op de hoogte gebracht? Wat is het gevaar voor de volksgezondheid in deze? Zijn er in het verleden bodemonderzoeken gedaan en wat is het resultaat daarvan geweest? En is er een saneringsplan opgesteld? En heeft u als college ook al inzicht van wat de kosten van eventuele saneringen zijn? En dat waren mijn vragen tot zover, voorzitter. Oké, de wethouder van dienst, mevrouw Lagas. Dank u wel, meneer de voorzitter. En ik kan de heer De Jonge geruststellen. Ik kan ook antwoorden meenemen over de zaken die u vanmiddag nog gehoord en besproken heeft. Bent u hiervan op de hoogte? Nou, wij zijn er op de hoogte sinds het moment dat u de vraag heeft gesteld. Er is navraag gedaan bij de projectleider Openbaar Gebied en de directievoerder op het werk. De directievoerder is dagelijks op het werk in het plangebied aanwezig. Bij hen was geen informatie bekend, het is ook niet bij hen gemeld over de aanwezigheid van asbest op het aangegeven gebied. Er is aan de andere kant van het plangebied wel een paardenstal met asbest gesloopt, waarbij het asbest volgens de richtlijnen was verwijderd. Daarnaast heeft er in 2014 een kleine asbestsanering ter plaatse van een boswal ter hoogte van een perceel nabij de Otmansweg 5 plaatsgevonden. Deze sanering is uitgevoerd door een daartoe erkend bedrijf en het evaluatieverslag in 2014 is door de provincie Overijssel positief beschikt. De heer De Jonge heeft vandaag dus foto's gestuurd. Tevens heeft vandaag een toezichthouder van de bestuursdienst ter plaatse de situatie bekeken. En hierbij zijn langs de Otmansweg enkele asbestverdachte stukjes inderdaad gevonden. Ik heb de foto niet gezien, want ik was niet meer in het gemeentehuis. En het toezenden van foto's naar mijn privéadres is een hele opgave. Dus ik heb ze nog niet gezien, maar dat neemt niet weg dat ik het minstens zo serieus neem. En sinds wanneer is de colleges op de hoogte? Nou, sinds uw vraagstelling en de opname van vandaag ter plaatse. En opgemerkt wordt dat het materiaal nog in het laboratorium wordt geanalyseerd of het daadwerkelijk asbesthoudend is, zoals dat gebruikelijk is. En datgene wat zichtbaar was, is verwijderd. Waarom heeft het college de gemeenteraad hier niet van op de hoogte gebracht? Ja, nu dus, naar aanleiding van uw vraagstelling, want ons was het niet bekend. Wat is het gevaar voor de volksgezondheid? Op dit moment is het gevaar voor de volksgezondheid niet direct in te schatten, omdat de berm sterk begroeid is. Het waarschijnlijk om hechtgebonden materiaal is en dat de weersverwachting dat het vochtig blijft, de kans op vrijkomen van asbestvezel op dit moment erg klein is. Daarom wordt verondersteld dat dat geen direct gevaar is voor de volksgezondheid. Zijn er in het verleden bodemonderzoeken gedaan en wat is het resultaat hiervan? De berm langs de weg is niet specifiek onderzocht. Op basis van de bevindingen is nu aan een bureau opdracht verstrekt om de wegbermen langs de Otmansweg te onderzoeken op asbest. Het veldwerk wordt uitgevoerd en de resultaten zullen volgende week of het begin van de week daarop bekend zijn. En het plangebied Vierland is in het kader van het bestemmingsplanwijziging wel onderzocht. Hierbij zijn in de bodem, grond en grondwaarde geen bijzonderheden geconstateerd. En zoals ik al eerder heb aangegeven, is in een boswal bij de Otmansweg wel een
keer een sanering op asbest heeft daar wel plaatsgevonden. Is er een saneringsplan opgesteld? Op basis van het uitgevoerde bodemonderzoek zal worden bezien of het treffen van nadere maatregelen noodzakelijk is. En als er sprake is van ernstige verontreiniging met asbest in de grond in de berm, zijn sanerende maatregelen noodzakelijk en is de provincie Overijssel het bevoegd gezag. Voorafgaand aan de sanering zal een saneringsplan en een busmelding bij de provincie worden ingediend. En de kosten voor de eventuele sanering, ja, daar kunnen we op dit moment dus nog geen antwoord op geven, omdat we niet weten hoe groot de verontreiniging eventueel is, wat niet zichtbaar is. Dus wat zichtbaar is, is weggehaald. Conclusie, er is in de berm van de Otmansweg asbest verdacht materiaal aangetroffen door de toezichthouder op aanbeveling van u. U heeft het gemeld. Een erkend adviseurbureau zal de wegberm onderzoeken op asbest en op de resultaten daarvan zal worden bezien wat de treffende maatregelen moeten zijn. En het college zal u vanzelfsprekend daarvan zo spoedig mogelijk op de hoogte stellen. De Jonge, heeft u nog vervolgvragen? Gaat u gang. Ja, voorzitter, die heb ik. Allereerst over het verwijderen dat er geen gevaar is omdat het nu vochtig is. Maar dan de vraag aan de wethouder van wat gebeurt er als nu volgende week het heel erg warm wordt en het gaat waaien. Van hoe het dan met het gevaarstelling is. Ja, en dan voorzitter, ja, daar komt-ie. Het lijkt een beetje op witharen op het storten van met kankerverwerkende stoffen de slip. Voorzitter, want in mei, juni, is via de BOH door een aannemer die grondwerk heeft verricht om glasvezel aan te leggen. Volgens mij was dat in opdracht, als ik goed geïnformeerd ben, van Reggefiber, is een melding gemaakt dat er asbest in de grond zat. En voorzitter, de werkzaamheden zijn gestopt. Voorzitter, ik heb een mail in mijn bezit van vanuit de BOH aan bewoners van 1 juni en een mail van iets daarvoor. En in die mail wordt al gesproken en is gesproken ook met de bewoners over het asbest in de zitten van asbest in de grond en in de bermen. Dus ik nogmaals, u zegt van wij zijn niet op de hoogte, dan wil ik u voor de tweede keer dwingend verzoeken, ook naar aanleiding wat ik u heb aangegeven in Witharen, om toch eens naar dit proces te kijken van waarom. Of het moet zo zijn, voorzitter, dat het college niet op de hoogte gesteld wil worden van deze zaken. Maar waarom u niet op de hoogte bent gesteld door de ambtelijke organisatie dat er asbest is. Ik kan u, en dat klinkt misschien heel vervelend, misschien dat ik het nog weg kan typexen. Maar ik kan u de mail, heb ik afgesproken met de bron. Omdat de namen instaan van de mensen die het aan mij gemeld hebben. Die hebben me nadrukkelijk gevraagd om de mail niet te verspreiden. Maar er is een behoorlijke mailwisseling geweest, ook in de richting van plaatselijk belang van Arjen. Nou, ik vind dat, meneer de voorzitter, ik vind dat super interessante informatie. En niet om interessant om wat er gevonden is, maar meer interessant om het proces. Dus ik ben blij met uw opmerking en ik deel uw zorg daarin. En ik denk dat het ontzettend belangrijk is om te kijken hoe de processen gaan op het moment dat er dergelijke meldingen zijn. Want los van de mail die u heeft gehad, met name die u, dat snap ik, waarvan de bronnen liever niet naar voren gebracht willen worden, dat respecteer ik ook. Maar als er een melding geweest is vanuit een officieel orgaan richting onze gemeente, dan horen wij daar wel van op de hoogte gesteld te worden. En ja, ik ben 17 juli begonnen en ik heb een achterstand weggelezen van hier tot Amersfoort. Ik ben het niet tegengekomen, maar dat pleit niets of niemand vrij dat wij op de hoogte gesteld moeten zijn van dergelijke informatie. En we zullen dat uitzoeken. En ook daar krijgt u bericht van. Ja, voorzitter, ten slotte zou ik dan toch willen vragen wat ik al net zei over de droogte en het gevaar. Want ik heb ook contact gehad met het ministerie. En in deze zaken is er wel kans, moeten we zeer zorgvuldig mee omgegaan zijn in het kader van de volksgezondheid. Dus ik wil toch nadrukkelijk aan het college vragen om daar zo spoedig onderzoek verder na te doen en de asbest te laten verwijderen. Nou, volgens mij heb ik dat in de eerste termijn al beantwoord, meneer de voorzitter. We hebben daar onmiddellijk actie op ondernomen. En als het afdekking nodig is in het kader van weersomstandigheden of in het kader van blootliggen van zichtbaar asfalt, asbest, dan zullen we daar zeker maatregelen op nemen. Daar kunt u van op aan. Prima. Meneer de Jonge overhandigt de foto's die daarover gemaakt zijn. Goed, we zullen dat verder bij de behandeling van deze zaak betrekken. Dan kunnen we hiermee het vragen half uur afsluiten. Agenda punt 3, het vaststellen van de besluitenlijsten van de openbare vergaderingen van 17 juli en 20 juli. Kunnen we dat zo vaststellen? Iedereen akkoord? Bij deze
Dan gaan we naar agendapunt 4, de ingekomen stukken en voorstellen naar aanleiding van de ingekomen stukken. Zijn daar opmerkingen over te maken? Ja, meneer Van der Moor. Dank u wel, meneer de voorzitter. Naar aanleiding van punt 2, die brief die hebben we uiteraard gelezen. En uit die bijgevoegde brief, daar leiden wij uit af dat er in ieder geval één stuk voor zit en wellicht twee stukken. Daar zijn wij niet mee bekend. U hebt in de beantwoording van vragen van LPO zojuist in het vragenhalfuurtje ook een aantal keren al kennis verondersteld. Nou zullen ongetwijfeld alle andere raadsleden daar wel van op de hoogte zijn. Ik kan u meedelen dat de leden van de fractie van de ChristenUnie dat niet zijn. En dat is des te meer een dringend beroep op het college om de onderliggende stukken, zeker wat dit gevoelige onderwerp betreft, beschikbaar te stellen. En gelet ook op de mededeling van LPO dat een brief is opgevraagd, neem ik aan dat die niet aan anderen beschikbaar zijn gesteld. Dus wellicht hebben anderen er ook belang bij. Dus heel concreet, niet een discussie nu, maar beschikbaarstelling van de eerder ingediende en verzonden stukken. Ja, wij zitten binnen onze bevoegdheden en verantwoordelijkheden de raad bedienen. Als altijd. Goed. Nog anderen op dit agendapunt zie ik niet. Dan wordt al dus verder geprocedeerd met de stukken. Mededeling vanuit het college. Zijn er wethouders die mededelingen hebben? Meneer Katerberg. Ja, voorzitter. Twee korte mededelingen. De wethouder te Keurst is toegezegd dat er een gesprek tussen de bollenkwekers en Fidens zou worden gearrangeerd. Dit naar aanleiding van de uitspraak van de Raad van State, waardoor we als gemeente het bestemmingsplan aan moesten passen. Partijen zijn inmiddels in gesprek en de uitkomst van deze gesprekken worden binnenkort gedeeld. En na dit gesprek zal ik uw raad zo spoedig mogelijk informeren. Dat voor wat betreft de eerste mededeling. De tweede mededeling gaat over kruispunt Beersen. Deze week wordt kruispunt Beersen opnieuw geasfalteerd. Plaatselijk Belang Beersen wil graag een in twee richtingen bereden fietspad. En hiervoor is op dit moment geen budget. Om dit in de toekomst wel mogelijk te maken, wordt het fietspad op de middengeleider zuidzijde nu al op de juiste breedte is 3,5 meter gebracht. Hiervoor is geen budget noodzakelijk. Rijkswaterstaat neemt dit mee in haar werkzaamheden. Dank u wel. Nog andere wethouders? Wethouder Schelen. Dank u wel, voorzitter. Als eerste, het is u misschien al opgevallen, maar de financiële stukken, de begroting en ook de bestuursrapportage, onderliggende stukken en ook het meerjaren Grex is beschikbaar, is u ter beschikking gesteld. Dus wat dat betreft hebben we een behoorlijke opdracht naar u. De tweede opmerking die ik wil maken, het betreft de LTA. Op de LTA staat dat het Streekmuseum een uitbreidingsplan heeft ingediend. En dat doet ze in haar nieuwe kwaliteit. Ze zijn gefuseerd met de historische vereniging. Dat zou in oktober naar de raad worden gestuurd. Het is evenwel een tussenprocedure ingelast. Waarom? Omdat het een monument betreft. En het moet dus nu eerst naar de monumentencommissie behandeld worden. Dat gaat een aantal weken duren, dus dat betekent dat het iets in de vertraging zit. Dus is verder geen problematisch iets, maar we willen het wel zorgvuldig doen. Dat hij niet zegt van goh, dat zou in oktober komen. Naar mijn verwachting wordt dat in november. Goed, dank u wel. Daarmee is de agendapunt mededelingen ook behandeld. Gaan we naar agendapunt 6, een hamerstuk, betreft de verlenging, ontheffing, vereiste ingezetenschap van wethouder de Keurst. Wethouder is nog steeds ziek, zoals u weet, maar wel in dienst van de gemeente. En daar hoort bij dat hij wederom de ontheffing van de woonplicht krijgt. Dat is voor iedereen, denk ik, duidelijk. Zijn er stemverklaringen bij, meneer de Jonge? Ja, voorzitter, ons standpunt is niet gewijzigd. Want wij zijn als fractie van mening dat een wethouder daadwerkelijk in Ommen dient te wonen. En ook in Ommen daadwerkelijk een huis te hebben. En voorzitter, ten tweede, maar als we kijken naar artikel 36a van de gemeentewet, wordt er gesproken over de mogelijkheid om een jaar ontheffing te krijgen. En de laatste zin in diezelfde wet zegt van de ontheffing kan in bijzondere gevallen telkens met een periode van maximaal een jaar worden verlengd.
Ons is niet helemaal helder wat het bijzondere geval is, dus voor beide zaken zullen wij tegen het voorstel stemmen. Zijn er nog anderen met stemverklaringen? Dat is niet het geval. Dan ga ik vanuit dat de anderen in de raad hier voor zijn. Wil u daar nog stemming over? Niet, dan krijgt u de aantekening en dat is al dus besloten. Agenda 7, benoeming waarnemend griffier van de gemeente Ommen tot plaatsvangend secretaris van de Vertrouwenscommissie. U hebt de strekking van het voorstel begrepen. Onze gemeentesecretaris verlaat de gemeente, zou een rol spelen bij de werkzaamheden van de Vertrouwenscommissie. Daar moet aanvulling voor worden gezocht. En daarmee is de gedachte om de waarnemend griffier te benoemen in de Vertrouwenscommissie. Zijn er stemverklaringen bij te geven? Dat is niet het geval. Dan wordt al dus besloten. Dan gaan we naar punt 8. De vaststelling van de bestemmingsplan buitengebied herziening vast in de weg 6. Stoutdijkomgeving en Bergweg 16. Een heel verhaal. Heeft in de commissie gediend, daar is besloten om het op de hamerstukkenlijst te geven, te zetten. Zijn daar stemverklaringen over af te geven? Dat is niet het geval. Dan wordt conform positief beslist. Dank u wel. Agenda punt 9. Vaststelling bestemmingsplan buitengebied Koeverderweg 18-18a in Arjen. De commissie heeft geconcludeerd om hier een hamerstuk van te maken. En al dus de behandeling in de raad. Zijn er stemverklaringen bij? Zijn er niet? Dan wordt conform besloten aangenomen. Dan gaan we naar de bespreekstukken. Agenda punt 10. Het inspiratiedocument Hou vast voor de toekomst. Dat is deze. Ik heb hem speciaal nog maar meegenomen, omdat dit een heel mooi werkstuk is, wat het hart van de gemeente Ommen draagt, met de deelname van heel veel bewoners en instellingen. We hebben er goed naar gekeken en vandaag gaan we het stuk bespreken. Wie zou als eerst het woord willen voeren? Mevrouw Makkiga, ik weet het niet. Voorzitter, dames, onze fractie voert over dit document mijn collega Annelies Baaklaar het woord. Maar nu u mij toch het woord geeft. Nee, maar ik ben heel benieuwd. We hebben natuurlijk al eerder over dit stuk gesproken. En ik ben benieuwd hoe de reacties nu zullen zijn. Toen moest er nog wat bijgesteld worden. Nou, daar hebben we als werkgroep ons best voor gedaan. En dus ik zou zeggen, brand los. Goed, ja, we kunnen ook een collectief hulde en dank uitspreken. Als u verder niet doet, dan zou ik dat gewoon wel met ons... Ja, mevrouw Schuntelaar. Mag ik het even vanaf hier doen? Ik heb me... Dit is een goed document. Wat we gelezen hebben, geconstateerd hebben, inspiratiedocument... Helemaal goed, niets in beton gegoten. We gaan gewoon verder om mijn motief als leider. Maar, ik heb me wel, en daarom vraag ik even aandacht, ik heb me wel een beetje verbaasd. Scholieren zijn daarin betrokken. En dan pak je scholieren van het tweede leerjaar VWO. En dan vraag ik me af, is dat een afspiegeling van de Ommer jeugd? En dat was eigenlijk mijn opmerking hierover. Dank u wel. Nog anderen? Ja, mevrouw Baaklaar. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, het is toch een mooi document om even ook te bespreken in deze raad. Ik bedoel, we hebben er aardig wat woorden over gewisseld in de commissie. Er is ook heel veel werk verricht. Er zijn gesprekken gevoerd. Het onderwijs is erbij betrokken. Heel veel organisaties. Dus het zou jammer zijn om dit nou als een soort hamerstuk af te doen. Want anders was het geen bespreekstuk. Dus ja, wat ons betreft ook als CDA-fractie... is het meer dan een inspiratiedocument. Het is een heel proces geweest. En het symboliseert ook de nieuwe verhoudingen tussen de overheid en de inwoners. En dat vinden we vooral heel mooi. En we hopen ook dat we dit zeker ook vaker blijven doen. En een aantal vragen nog ook naar het college. Ook al is dit een gezamenlijk document. Op welke manier kunnen we nu ook goed verbinding leggen tussen nieuwe noberschap? Want dat is wel iets wat wij in ieder geval als CDA-fractie heel graag willen zien. En ook de vraag, of in ieder geval het advies om dit mee te nemen naar het overdrachtsdossier voor de nieuwe raad. En
de vraag ook, hoe kunnen we nu zorgen dat dit niet in de bureauladers verdwijnt? Want er staat, goh, raad, neem dit aan ter kennisgeving. En ik geloof even uit mijn hoofd, de tweede bullet staat iets over dat we het vooral, of in ieder geval de eerste bullet misschien, maar dat we het vooral moeten gebruiken in de besluitvorming of het opzetten van nieuw beleid enzovoort. Maar ja, wij gaan niet over het nieuw beleid natuurlijk, wij gaan over de kaders. Dus hoe gaat dan, welke opdracht geven we dan aan de BOH in deze? Dus hoe zorgen we dat het ook beklijft in het nieuwe beleid of juist in het huidige beleid? En nog een aantal kleine vragen van, goh, hoe gaan we nu ook zien dat we dit document hebben? Behalve dan alleen het mooie document wat de voorzitter voor zich heeft. We hebben ook heel mooi, volgens mij van die kunstwerken, de praatplaten hebben we. School heeft die fantastische, toch heel mooi A4 gemaakt, wat ook doorleefd is, in ieder geval door VWO 2. Dat zou je kunnen uitbreiden, maar dat is natuurlijk aan de school zelf. Nou ja, kortom, ik zou eens wat nieuwe ideeën willen horen, misschien ook of van de collega's, maar misschien ook van het college. Van, gaan we hier nu ook verder mee in burgerpanels of in het noberschap? Want het zou jammer zijn als we dit alleen zo van, nou, dit was mooi en we gaan weer over tot de orde van de dag. En nou ja, een knap stuk werk, dus compliment aan iedereen. Dat is sowieso die hieraan heeft meegewerkt. Zijn er nog anderen? Ja, meneer Van der Mooren, meneer De Vries. Meneer Van der Mooren. Ja. Meneer de voorzitter, dank u wel voor het woord. Aan de orde is dat mooie document wat u net voor u hield. En ook nog wat besluitvorming natuurlijk daarbij. We hebben dat document gelezen, want het is niet alleen kijken, het is ook lezen. En toen kwam bij ons de misschien wel wat unieke gedachte boven. Misschien is het niet zozeer hou vast voor de toekomst, maar laat los voor de toekomst. En waarom? En mevrouw Bakelaar maakt er al een leuk bruggetje naar deze opmerking. In het tot stand komen van het document hebben de inwoners van Ommen natuurlijk heel uitdrukkelijk hun inbreng gehad. En de lokale overheid, of je mag ook zeggen wij, die waren erbij en die luisterden. En niet meer dan dat. En dat de raadsvoorstel dan ook luidt, neemt kennis van, is een terechte verbetering ten opzichte van wel eerdere bedoelingen, zoals we in een commissie constateerden. Bekijk je dat inspiratiedocument zelf, dan ziet het er wel zo uit, meneer de voorzitter, dat je het bijna wel laat om in zo'n mooie opmaak nog opmerkingen te maken, verbeteringen. Dus dat doen we dan maar niet. Dat wordt ook niet van ons gevraagd. De fractie van de ChristenUnie kan in ieder geval volmondig, en dat ben ik dan, aangeven dat we kennis hebben genomen van het inspiratiedocument. Overigens, meneer de voorzitter, onze fractie die maakt gebruik van een al eeuwenoude inspiratiebron die altijd actueel blijft, maar dat even terzijde. Met genoegen namen we ook kennis van de term netwerkverbanden. We vinden dat we die opmerking toch ook wel moeten maken. We vinden dat die term beter klinkt dan het C-woord van agenda punt 12. En een tweede geruststelling, meneer de voorzitter, dat kennelijk eindelijk het inzicht is doorgebroken dat Ommen groen en gastvrij is. En dan doel ik op dat andere G-woord eindelijk is verlaten. De gevraagde bevestiging dat het Ommermotief 2020 nog altijd actueel is, met als aanvulling het inspiratiedocument, vinden wij, en dan zeggen we dat heel fatsoenlijk en heel zachtjes, een beetje vreemd. Maar we achten de uitwerking van het raadsbesluit niet zo ingrijpend dat we tegen dit voorstel zouden moeten stemmen. Dus voor. Dank u. Voorzitter, we hebben allemaal een inspiratiedocument voor ons, maar kennelijk heeft Hin van der Mooren een iets ander inspiratiebron dan ik. Misschien wil hij wat explicieter zijn over de missende G. Dat moet wel heel kort. Als ik de heer Robles goed heb verstaan, gehoord en begrepen, dan zijn er toch wel twee zaken. De eerste inspiratiebron, daar beschikt de heer Robles ook over. Maar, en dat bedoel ik niet hatelijk, of hij daar gebruik van maakt, is een tweede. En fijn. En het tweede is het woord geïnspireerd. En dan weet ik niet of een ieder dat kan volgen. Maar geïnspireerd is qua
woordstructuur van andere betekenis dan groen en gastvrij. Dat is een soort actieve betekenis, terwijl geïnspireerd, daar gaat niet iets van uit, maar dat ben je. En om een inspireert, en is natuurlijk op een gegeven moment ook wel geïnspireerd, maar alleen die alliteratie, die was voor ons niet acceptabel. Ik moet trouwens niet naar u kijken, maar ik moet naar de heer Robles kijken. Ik dank u voor uw explicitatie. Ik ga er zo nog even kort op in. Inspireren betekent inblazen, dat is actief. En dat is ook precies dezelfde eigenschap als groen en gasvrij. U hebt het begrepen, dank u. Meneer Robles, wilt u nog het woord voeren in een termijn? Voorzitter, dank u wel. Ik wou even proberen om het verhaal ook wat in perspectief te zetten. Want we hebben natuurlijk in eerste instantie een document gehad, dat heette geloof ik om een 2020. Dat hebben we toen ook op een bijzondere manier nog in samenwerking met de gemeente Dalfsen op een min of meer zelfde manier samengesteld. En uiteindelijk hebben wij gemeend dat we dat moeten updaten. En dat lijkt me ook een goede zaak, want de tijden veranderen, de maatschappij verandert en dus ook de rol van de gemeente daarin. Nou, dat blijkt volgens mij heel kernachtig uit de manier ook hoe we dit inspiratiedocument opgesteld hebben. Dat hebben we echt anders gedaan dan in de eerdere, want in eerdere het document was met name de gemeenteraad in een aantal sessies erg aan het woord. En in dit document hebben we met name ook mensen uit de omgeving van de gemeenteraad, namelijk onze eigen inwoners, daar heel nadrukkelijk bij betrokken. Ik wil ook nog wel even wijzen dat ik heel erg positief ben over de rol van het trendbureau daarin. Want dat heeft ons volgens mij enige professionaliteit gebracht in het verhaal. En de laatste lijn die ik dan graag nog wil benoemen is dat we eigenlijk gezien hebben dat dat eerste document, dat dat opgepakt is eigenlijk in wat wij ons GOP noemen. Want we hebben een heleboel thema's uit dat document in het GOP opgenomen. We zien nu ook dat in dit document ook duidelijk weer een relatie naar het GOP gelegd wordt. En dat we eigenlijk een stapje verder gaan met de ontwikkeling van dat GOP, wat natuurlijk straks ook in het economisch motief aan de orde komt. He? En met andere woorden, er zit volgens mij een hele mooie continuïteitslijn in. En ik hoop dat we dat voort kunnen bouwen op deze manier. Want volgens mij hebben we dan een soort van, laten we zeggen, weliswaar ontwikkeling, maar wel ontwikkeling die bouwt op punten die we eerder gemarkeerd hebben in het voorgaande traject. Wat ik ook belangrijk vind in dit stuk is dat er heel nadrukkelijk naar jeugd gekeken is. Het is dan misschien wel in de ogen van sommigen een bijzondere categorie die zich misschien wat beter uit kan drukken dan de gemiddelde jeugd. Maar desondanks hebben we jongeren daarbij betrokken. En er is ook een kids menukaart om een motief uitgebracht. Met andere woorden, het is getracht om het in de taal van de jeugd uit te drukken. Nou, denk ik, als je dit leest, dat je ook daar nog wel van zult kunnen denken, is dit nou de taal van de gemiddelde jeugd als inwoner van Ommen? Of is dit mogelijk ook meer de taal die aansluit bij dat niveau van de kinderen die erbij betrokken zijn? Maar het lijkt ons ook heel goed om in het omzetten van dit document straks in beleid, om daar die link met de jeugd vooral ook vast te houden. En het zou ons dus een aanrader zijn om in ieder geval de jeugd ook te betrekken straks bij de beleidsuitgangspunten die we op basis van dit verhaal gaan opstellen. En dat was eigenlijk de opmerking die ik daarover wilde maken. Dank u wel. Wel, meneer De Jonge voor zijn termijn. Ik zie verder geen anderen, klopt dat? Meneer Moerman. En meneer Boers. Ja, voorzitter, mijn fractie die had het eigenlijk heel kort willen houden. Want in onze optiek is er in de commissievergadering, maar meer ging bij ons de vreugde op bij hetgeen wat er in het Vechtdal College gebeurd was, waar we alle ombenaren bij betrokken hebben en waar supergoede inbreng is geweest en waar ook raadsleden hebben opgetreden als een soort tafelvoorzitter. Daar werd ik zeer, zeer warm van. Maar voorzitter, ik hoor hier toch wel een paar dingen aan de tafel. Want mevrouw Bakelaar die gaat ook al in de uitvoering zitten. De D66, de Fries Coubles, hoor ik al iets zeggen over beleidsmatige taken. En mijn fractievoorzitter, voorzitter, die
Zit er meer in om dit mee te nemen, en was volgens mij ook de inleiding van mevrouw Bakelaar, van naar de nieuwe raad. Laten we nou het een en ander verpakken in een prachtig overdrachtsdocument, van dat daar de nieuwe raad mee aan de slag gaat, en waaronder ook nog het motief ligt, want die geeft ook al een aantal dingen mee. Voorzitter, en als ik dan zeg maar naar het totale product kijk, dan zit er eigenlijk, daar moeten wij ook zeer trots op zijn dat onze inwoners dat aan ons meegegeven hebben, daar zitten wel een aantal punten in die een relatie hebben met agenda punt 12, de economische visie. En daar zal ik niet veel over verklappen wat ik er dadelijk over ga zeggen, maar laten we daar in ieder geval in de toekomst ook eens naar kijken van hoe we de ommenaar kunnen betrekken bij het tot stand laten komen van zo'n economische visie. Want daar voorkom je ook wel een beetje gemoppen mee van hoe ons stadje eruit ziet en wat beter had gekund. Voorzitter, in ieder geval, wij kunnen instemmen met hetgene wat in het besluit staat, ter kennisgeving. Wij gaan ervan uit dat het daar niet bij blijft en dat wij als gemeenteraad ook mondig genoeg zijn om u als college, en niet de BOH, zoals ik mevrouw Bakelaar hoor zeggen, maar u als college verder met de uitvoer aan de slag gaat. Meneer Moerman, voor zijn termijn, daarna meneer Bongers. Ja, voorzitter, dank u wel. Er worden ons twee dingen gevraagd in het raadsvoorstel. Het inspiratiedocument voor kennisgeving aan te nemen. Nou, dat doen we dus absoluut niet. Want wat betekent dat voor kennisgevingen aannemen? Het naast je neerleggen en je verder niet aan storen. Dat is de letterlijke vertaling van voor kennisgeving aannemen. Dat doen we dus absoluut niet. Tweede, wordt gevraagd het als inspiratie gebruiken voor toekomstige beleidsontwikkeling. Dat doen we absoluut wel. En bevestigen dat ommotief nog steeds actueel is met als aanvulling dit inspiratiedocument, ja, ook absoluut. En ik denk dat mevrouw Bakelaar inderdaad al een van de belangrijkste vragen gesteld heeft. Hoe voorkom je nou dat die bureaulaar verdwijnt? Wat dat betreft vind ik de optie van meneer De Jonge van gebruik je nou als een soort overdrachtsdocument, een nieuwe raad, een uitstekende, zou ik zeggen. Voorzitter, dit was het. Ja, dank u wel, voorzitter. LPO. Ja, de gratis reclame. Nee, voorzitter, LPO is niet de partij om in termen van superlatieve allerlei zaken mooi te beschrijven. Ook wij nemen het inspiratiedocument mee in onze schrijven van ons programma, verkiezingsprogramma. Maar ik wil er nog één aspect aan toevoegen, dat heb ik tot nu toe niet gehoord. Voor ons, als LPO in ieder geval, is dit zeker geen eenmalig iets. Wij vinden dat dit, en wij doen het zelf ook, doordat wij regelmatig vragen, of beter gezegd, om erin gaan om de inwoners te bevragen wat hun bezielt en wat hun bij hun leeft. Dus wat ons betreft is dit een continu proces en niet een eenmalig proces van een document wat wel of niet onder in de la blijft liggen. Maar dit is iets wat gewoon past in de moderne maatschappij en past bij de LPO. Dat was het, voorzitter. Goed, zijn er nog anderen die het woord willen voeren in een termijn? Dat is niet het geval. Dan wil ik graag nog even kort reageren op wat u naar voren hebt gebracht. Mevrouw Markgraaf, volgens mij is iedereen het over eens dat u een geweldige klus hebt gedaan om dit te leiden. Met dank aan alles en iedereen die daaraan bijgedragen heeft, maar zeker ook de zeer betrokken inwoners van Ommen om na te denken over de toekomst en het beste te geven wat zij in zich hebben om in onze gemeente, in onze gemeenschap te denken aan de toekomst en aan een goede toekomst voor iedereen, voor kinderen en ouderen, voor werkenden, voor ons mooie milieu en alles wat daarmee samenhangt. Dat is een groot goed en dat is een hele mooie prestatie van wat deze gemeente kan en op de mat legt. Het is gebundeld in het boek. Het is inderdaad een inspiratiedocument omdat het heel veel goede en nieuwe inzichten bevat waar we mee vooruit kunnen. Ik heb op een eerder moment wel eens gezegd dat ik ook erg was ingenomen met de fraaie vormgeving. Het spreekt enorm aan. Als je gewoon de foto's er ook bij betrekt, geeft de veelkleurigheid van onze gemeente weer. En geeft ook aan hoe breed Ommen is. Als je er al lang woont en lang mee bezig bent, dan realiseer je dat misschien niet zo. Maar deze gemeente heeft heel veel. Heeft heel veel mooie dingen en ook grote uitdagingen.
Maar dat maakt het wonen en werken en besturen van deze gemeente tot een heel mooi iets. Hier kan het. En dat laat het ommermotief zien. De vraag is een beetje, hoe brengen we het verder? Het is een inspiratiedocument, dus ik denk dat het zeker gebruikt kan worden bij de opstelling van de verkiezingsprogramma's. En ik kan me goed voorstellen dat u dit exemplaar in de verkiezingsdebatten naast u hebt liggen. Want als de politieke tegenstander iets beweert wat ingaat, wat tegen dit handboekje indruist, dan scoort u waarschijnlijk wel een punt. Dus u wordt er in de campagne op bevraagd en overhoord. Het kan nog heel interessant zijn dat dit een gezaghebbend document wordt. Misschien is dat wel de beste uitdrukking. Een gezaghebbend document. Misschien nog wel sterker dan de raadsbesluiten die we hier nemen. Probeert u maar eens uit. Ik ga het volgen. Wat u in de campagne ermee doet. Daarnaast zou ik zeggen, leg hem neer op de leestafel in de ontvangsthal. Ik zou zeggen, geef hem cadeau aan de nieuwe raadsleden, want ook voor hun wordt het een gezaghebbend document. Antwoord ook een beetje op de dialoog die u met z'n tweeën had. Daar kun je het allebei wel over eens worden. Ik zal zorgen dat het in het overdrachtsdocument terechtkomt. In ieder geval gemeentesecretarissen gaan opstellen onder leiding van de burgemeesters van de volgende raad. En dan denk ik ook dat het een belangrijk strategisch document is waar ook de ambtelijke leiding van onze organisatie mee aan de slag kan. Dus zo zie ik op verschillende plekken de mogelijkheid om dit gezaghebbende document verder te brengen. Heel veel dank aan iedereen en veel plezier en inspiratie met dit mooie werkstuk. Zullen wij het hierbij afsluiten? Dan gaan we dat doen. Dan is dit agendapunt afgerond. Dan gaan we naar agendapunt 11, de nota hondenbeleid. Daar was nog wat blijven liggen, wat we bij de commissie niet helemaal konden afronden. Wie wil daarover als eerste het woord? Meneer de Jonge. Dan meneer de Ruiter. Meneer de Jonge, gaat uw gang. Mors. Ja, voorzitter, dank u wel. Hondenbeleid. Voorzitter, mijn fractie die heeft toch wel heel wat gesproken over dit document. En eigenlijk moet ik kunnen constateren dat u als college precies uitgevoerd heeft wat in het amendement van 22-6-2017 staat. Een amendement, voorzitter, waar in ieder geval mijn fractie en volgens mij ook de fractie van de LPO niet meer kon leven. En dat had te maken onder andere met de kosten en voor wat mijn fractie betreft ook mee te maken van wat er in ons verkiezingsprogramma over dit hondenbeleid is opgenomen. Maar voorzitter, als we even teruggaan naar de afgelopen drie raadsperiodes, is er al een behoorlijk wat aantal keren getracht om dit soort beleid erdoor te krijgen. D66 die heeft er al een aantal keer een initiatiefvoorstel ingediend. Het abonnement komt volgens mij ook een beetje uit de koken van die richting. Nou ja, nu eindelijk bij het sluiten van de markt moet het dan uitgevoerd worden. Voorzitter, we hebben nog even gekeken als fractie naar de uitkomsten van de enquête. En daar zit in onze optiek geen woord Spaans in. Want de inwoners van Ommen die weten bliksems goed wat er in de APV vermeld staat en wat er van hun verwacht wordt. Hè, en zelfs geven de hondenbezitters aan van wij zijn op de hoogte van de APV, maar soms handelen we er niet naar. Nou ja, goed, de percentages over het last hebben van loslopende honden vooruit allemaal maar en de poepen die niet opgeruimd wordt. Maar wij vragen ons er wel bij af, voorzitter, van of je het als gemeenteraad, als gemeentebestuur kunt verantwoorden als de inwoners van Ommen weten van wat er van hun verwacht wordt, om daar dan een bedrag van 15.000 euro te investeren om poepzakjes te verstrekken. Voorzitter, als je door het park loopt, het Bernard Kobertspark, daar lopen veel mensen met honden en daar zie je allemaal aan de
riem van de honden, een zakje met waar je de hondenpoep in kunt verwijderen. En ik heb wel eens de indruk, voorzitter, zeg ik dan tussen aanhalingstekens, dat als er mensen in de buurt lopen, dat zakje gebruikt wordt. En als er mensen niet in de buurt lopen, het zakje niet gebruikt wordt. Ja, voorzitter, over de hondenlosloopgebieden. Nou, daar is in de commissievergadering al over gesproken van om bijvoorbeeld in het om het bos vrij te maken om honden los te laten lopen. Nou, dus voor ons betreft is dat een slecht voorstel. Gelukkig heeft u vanuit uw ambtelijke organisatie ook een brief erover geschreven dat het ook in het kader van de natuurwet niet mogelijk is. En dat wouden wij het in ieder geval zo bij houden. Voorzitter, nogmaals, als wij kijken naar de bedragen die dit kost, eenmalig, maar ook structureel, dan kom je daar behoorlijk geld, een behoorlijk bedrag op neer voor wat de hondenbezitter moet tellen. En wij vinden dat wij dat als gemeentebestuur niet kunnen veroorloven. Voorzitter, dat komt nog bij en ik gaf de lamer in ons verkiezingsprogramma 2014-2018. Er staat een behoorlijk citaat in over belasting en het heffenbelasting. En wij zeggen daarbij actiepunt afschaffen van de hondenbelasting. En als je kijkt wat dit bedrag kost in verhouding met de inkomsten, dan zouden wij, ik heb geen abonnement gemaakt, want ik ga ervan uit dat de opstellers van het abonnement bij uw beleidsuitvoering blijven, want die heeft keurig netjes uitgevoerd wat zij van u verwachten. Maar dan zouden wij zeggen, laten we er maar eens over nagedenken, gaan denken van om de hondenbelasting in Ommen af te schaffen. En ik wil nog één ding kwijt, voorzitter, want daar werd in de commissievergadering een beetje lacherig over gedaan. En dat is de evaluatie. Voorzitter, mocht dit stuk erdoor komen, wij zullen in ieder geval tegenstemmen, laat ik ook helder zijn, dan gaan we toch geen evaluatie met een hoop kosten uitvoeren. De indieners van het amendement staan in mijn optiek toch volledig achter hetgene wat ze ingebracht hebben. U heeft dat keurig netjes uitgevoerd. Dan hoef je dat in mijn optiek toch niet meer te evalueren wat er gebeurt. Dank u wel. Ik ga naar de volgende spreker, meneer De Ruiter. Voor zijn maiden speech. Doe die best. Zo. Kijk eens aan. Ja, voorzitter, maiden speech. Als je een maiden speech hebt en je hebt het over een onderwerp hondenbeleid, ik hoef u niet uit te leggen, als je zo'n gelegenheid krijgt, dat euforie met geen niet in woorden is te vatten. Maar nu serieus. De VVD-fractie is tevreden met de nota zoals deze nu voor ligt. Het zal naar onze verwachting naar de uitvoering tot zichtbare maatregelen leiden, welke de betrokken hondenbezitters zal stimuleren tot meewerken aan een schoner Ommen. Of die verwachting waargemaakt wordt, zal moeten blijken uit een evaluatie. Die evaluatie achten wij wel noodzakelijk, maar het hoeft wat ons betreft, dan sluit ik me bij de heer De Jonge aan, geen uitgebreide rapportage te worden, lees dure rapportage. Uit buurtonderzoek, waarbij plaatselijke belangen en buurtverenigingen een rol kunnen spelen, zal duidelijk kunnen worden of een nieuw te voeren beleid het beoogde effect heeft. Zeker bij een tussentijdse evaluatie, laten we zeggen na een half jaar, zullen de dan nog bestaande probleemgevallen in beeld kunnen komen. De handhaving zou daarmee ook mogelijk nog gerichter kunnen worden ingezet. Dan nog even iets over het voorstel om ook het Ommerbos, althans een deel van het Ommerbos, tot losloopgebied te maken. Dat heeft niet onze voorkeur. De verstoring die dit kan veroorzaken op met name de grotere fauna, en dan doel ik op reewild bijvoorbeeld, dat zal de verkeersveiligheid in de buurt in gevaar kunnen brengen. Ook zullen de daar aanwezige bodembroeders, voor wie niet met de term bekend is, dat zijn geen familieleden met vliegangst, maar vogels die hun nest op de grond hebben en waarvan ook de kuikens de eerste weken of maanden niet kunnen vliegen, ernstig verstoord worden. Wat niet de bedoeling is in een natuurgebied wat het Ommerbos in de eerste plaats is. Tot zover mijn eerste termijn. Dank u wel. Volgens mij prima gedaan. Meneer Mos en daarna meneer Leuwik en van die kant nog. Ja, meneer Maasman. Hondenbeleid, meneer de voorzitter. 12 jaar, de heer De Jonge heeft er al aan gerefereerd. Het heeft 12 jaar geduurd voordat er een goed plan kon.
En dat goede plan dat is nu eindelijk gekomen na veel vallen en opstaan. D66 is dus ook van mening prima, maar we hebben wel nog een paar kleine vragen dan wel opmerkingen. Want in de raadsbrief, naar aanleiding van de commissievergadering, is gemeld dat er veel hondenbezitters in het buitengebied zijn die waarschijnlijk geen behoefte hebben aan zakjes. Daarmee zou dus een flink aantal duizenden euro's bespaard kunnen worden. Ik verwacht dus van de gemeente dat ze niet op voorhand al het hele magazijn vol gaat leggen met zakjes uitgaande van het maximale. Ten tweede, wij zouden het zeer op prijs stellen, evenals de fractie van de VVD, dat er wel een evaluatie komt. En een van de onderdelen daarvan zou uiteraard kunnen zijn, hoeveel zakjes zijn er daadwerkelijk uitgegeven? En hoeveel zakjes zijn er dus minder aangekocht? En hoeveel geld is er dan weer teruggevloeid in de algemene middelen? Nou, dat lijkt me een hele simpele vraag in de evaluatie. Dank u zeer. Wilt het college nu schorsen? dank u wel, meneer Mors. Meneer Leuwik. Ja, dank u wel, voorzitter. We kunnen rustig doorgaan, we hoeven niet te schorsen. Voor ons ligt de nota hondenbeleid. Ook terwijl eerst genoemd hondenpoepbeleid. Goed, dit is een wat betere naam, hondenbeleid. Het CDA is erg blij dat we nu na vele jaren er een degelijk plan voor ligt om het nog wat leefbaarder te maken. We denken dat er zo voor de inwoners minder overlast van honden is. Lees wel, minder hondenpoep en wel aangeleinde honden. Maar ook dat hondenbezitters nu zelf ook wat tevreden of tevredener zijn. Dat hopen we tenminste. Met het beleid ten aanzien van de honden in de openbare ruimte, vastgelegd in de APV van 2014, dat is alweer 3 jaar geleden, waren en zijn we volledig mee eens. Te weten, aanleidingplicht, opruimplicht, verbod om honden te laten verblijven op een publiek toegankelijke kinderspeelplaats, een zandbak, een speelweide of een door het college aangewezen plaats. Prima. Nu worden er ook nog afvalbakken voor de hondenpoep geplaatst in de wijken en bij de uitlaatplekken. Er komen uitlaatplekken, geen hondentoiletten, bah, vies, voor honden en er worden eenmalig poepzakken versterkt. Dat dit gebeurt in overleg met de hondenbezitters, buurt- en wijkverenigingen en plaatselijke belangen, dat vindt het CDA vanzelfsprekend en wij vinden dat ook een must. Al met al vindt het CDA de nota met een positieve uitstraling. Uit de beantwoording van de vragen die in de commissievergadering van 14 september jongstleden gesteld zijn, met betrekking tot de aanleidplicht voor honden in bossen, zeker buitengebieden, blijkt dat honden daar altijd aangeleid moeten worden. Daarom kan een losloopgebied in het bos niet, en dan niet alleen vanwege de APV van 2014, maar ook mede door de wet op de natuurbescherming. Voorzitter, dan de tijdsplanning. Er moet nog heel wat werk verricht worden om het voorgenomen hondenbeleid per 1 januari 2018 te kunnen uitvoeren. Denkt u maar eens aan de overleggen met de wijk- en buurtverenigingen, de plaatselijke belangen en hondenbezitters over de plaats van de afvalbakken en de uitlaatplekken. Mijn vraag is daarom ook, is de ingangsdatum van 1 januari 2018 wel haalbaar? Dan nog een laatste punt. Nieuw beleid vraagt, en het is al meerdere keren voor gepleit, nieuw beleid vraagt ook om een goede evaluatie. Als ik dan toch overleg pleeg met de wijk- en buurtverenigingen, plaatselijke belangen en hondenbezitters, is het dan ook niet mogelijk om met deze mensen over een jaar te bespreken wat de bevindingen zijn van 1 jaar hondenbeleid? Zodat we eventueel het beleid ook kunnen aanpassen. Graag hoor ik van u hoe u daar tegenaan kijkt. Dank u wel, voorzitter. Meneer Marsman, voor zijn termijn de naam meneer Borges. En meneer Moerman. Ja.
Ja. Ja, meneer de voorzitter. Eindelijk is het dan zover. Vanaf het moment dat ik mij in 2008 actief begon in te zetten voor homopolitiek, zo lang wordt er ook al gesproken over overlast. Ik heb net even zitten rekenen, ook al 2 jaar daarvoor, samen 10 jaar. Elke poging om tot een serieuze afspraak te komen, echter hebben het in al die jaren niet gehaald. En ik zou zeggen van de honden lusten hier werkelijk geen brood van. Maar nu ligt er dan eindelijk een nota hondenbeleid. We hebben er intussen ook al 2 keer over gesproken. In eerste instantie op 12 januari jongstleden, waar we een aantal scenario's hebben doorgesproken. Er zijn toen ook scenario's toegevoegd. Ik kan ze nog heel goed herinneren. Scenario 2a, een scenario zoek er maar uit en een scenario we wachten wel af. En 2 weken geleden in de commissie lag er ook uiteindelijk een definitief voorstel. Meneer de voorzitter, de fractie van de ChristenUnie is zich terdege bewust van de overlast van loslopende honden en met name de problematiek rond de hondenpoep. Ook wij krijgen voldoende signalen uit de samenleving dat veel inwoners er echt zeer veel last van hebben en er eigenlijk ook wel klaar mee zijn. Daarnaast, het feit dat de hondenbelasting de laatste jaren behoorlijk fors is gestegen, heeft bij heel veel hondenbezitters de vraag opgeworpen wat ze daarvoor terugkrijgen. En als je hen dan uitlegt dat de gemeente de hondenbelasting eigenlijk gewoon kan toevoegen aan de pot algemene middelen, en dat doet OM ook grotendeels, dan is er sprake van totale onbegrip. De fractie van de ChristenUnie is ook van mening dat we nu iets moeten gaan doen aan dit probleem. Waar we wel heel ernstig twijfels over hebben, is de effectiviteit van het voorliggende beleid. Jazeker, het is verstandig om bij de opzet samen te spreken met de doelgroepen, de hondenbezitters, de wijk en de buurtverenigingen, dat werd net ook al door het CDA gezegd. Maar de twijfel zit vooral bij het gedrag van de hondenbezitters, want die moeten we zien aan te passen. En dan de enquête die in de bijlage genoemd wordt, stemt ons dan weinig positief. Ik zei het ook al in de commissie 2 weken geleden, een meerderheid van de ondervraagden geeft aan niet de bereidheid te hebben ten aanzien van de opruimplicht. Daarnaast, de huidige uitlaatstroken worden zeer slecht bezocht. Ook de inspreker van 2 weken geleden gaf aan, ondanks de aan te leggen speelveldjes, zij haar hond niet gaat uitlaten daarop. Dat soort geluiden krijgen we vaker te horen als we diverse hondenbezitters raadplegen. En dat vinden wij een verontrustend signaal. En toch, meneer de voorzitter, overweegt de fractie van de ChristenUnie om mee te gaan in het voorstel. We zijn voorstander van het verstrekken van hondenpoepzakjes, om in elk geval hondenbezitters in aanvang positief te behandelen en te stimuleren, om de hondenpoep zelf op te ruimen. Waar het absoluut gaat knellen, ons inziens, is daar waar hondenbezitters hardnekkig de opruimplicht blijven weigeren. Als de samenleving er ook niet op ingericht is om elkaar daarop aan te spreken, dan blijven er wat ons betreft 2 mogelijkheden over. Of we laten het door de vingers schieten en we hebben een pracht van een nota hondenbeleid, maar het is beleid voor de bühne. Het brengt ons nergens en we gooien veel geld weg, om het maar even plat te zeggen. Of, en dat is optie 2, we gaan toch eens nadenken over handhaven. In de commissie van 2 weken geleden heeft onze fractie, maar ook andere fracties, vragen gesteld over de handhaving en waarom daar geen extra geld voor wordt uitgetrokken. En het antwoord van de portefeuillehouder was dat het niet in het amendement zat van afgelopen zomer, het ook niet bij de huidige portefeuillehouder behoorde en dat het budget voor handhaving in de begroting aan de orde moet komen, want in feite is uw raad nu aan zet. Hoewel de fractie van de ChristenUnie meer ziet in een positieve beloning, ontkomen we er niet aan dat er gevallen zijn dat je mensen moet corrigeren voor hun gedrag. Wat ons betreft gaan we dan tijdens de begroting of daaromtrent eens met elkaar in gesprek wat we hier nu eigenlijk willen. Het komt namelijk wel vaker voor dat we plannen lanceren, maar als het op handhaven aankomt, dan zijn we blijkbaar niet bereid om hier ook een stap te maken. En juist deze stap kan het verschil maken tussen geslaagd beleid of falend beleid. Meneer Moeban, voor zijn termijn. Ja, voorzitter, dank u wel. Wij zijn inderdaad verheugd dat er een voorstel ligt, eindelijk. En we kunnen ook heel goed instemmen met het voorstel en even inhakend op de inspreker van een paar weken geleden over dat losloopgebied. Ook wij zijn daar geen voorstander van in het kader van de natuurbescherming. En daarnaast is het ook nog zo dat er in Overijssel meerdere gebieden zijn, hele grote gebieden waar honden kunnen loslopen. Herrendoorn, Lutte, Zwolle, Nijverdal.
En, dus dat zijn hele grote gebieden waar honden officieel mogen loslopen. En dat zijn op zich prachtige gebieden. En er is zelfs een website voor waar je dat kunt kijken waar die gebieden zijn. En je gelooft het niet, het is serieus waar. Dat heet doggydating.com. Voorzitter, dat van. Meneer Borges, last but not least. Ja, dank u wel, voorzitter. Hondenbeleid. Ja, de nota hondenbeleid die begint eigenlijk heel positief. Het bevat een voorstel voor het invoeren van een positief hondenbeleid in de gemeente Ommen. Nou, laat dat dan net de uitgangspunten van de LPO zijn. En wel, benaderen hondenbezitter positief. Faciliteer een aantal uitlaatgebieden. Faciliteer hondenpoep afvalbakken. En zorg voor handhaving voor wat betreft de hondenpoep en voor het aanlijnen. Voorzitter, laat ik met het laatste punt beginnen, het aanlijnen. We hebben inmiddels via een raadsbrief van het college de bevestiging gekregen dat ook in de bossen honden aangelijnd moeten zijn. Wat niet uit de raadsbrief blijkt, is hoe en op welke wijze de handhaving plaats gaat vinden of plaatsvindt of gaat vinden. Daar willen wij dus alsnog graag een antwoord van het college. Maar voor de duidelijkheid, ook de LPO vindt dat de vrije uitlaatgebieden moeten zijn, maar niet in het bos. Want ook de hondenbezitters zijn van mening dat dat niet altijd een effectief en goed instrument is. Dan faciliteer ook voldoende mogelijkheden voor het opruimen van hondenpoep door middel van voldoende hondenpoepbakken. Daar zijn wij het helemaal mee eens. Graag. De LPO acht het echter geen taak van de gemeente om een pakket aan plastic zakjes aan de hondenbezitter te verstrekken voor het opruimen van de hondenpoep. Dit is een taak en verantwoordelijkheid van de hondenbezitter. En wat voor circa de helft van de hondenbezitters sowieso al onzin is, want de hondenbezitters in het buitengebied hebben geen plastic zakjes nodig. Dus die kosten, kortom de kosten van het gratis verstrekken van plastic zakjes, van waarde van 15.000 euro kan komen te vervallen. En voorzitter, last but not least, de hondenbelasting. De notitie van het college spreekt van een positief hondenbeleid. Dan moet het college eens publiekelijk uitleggen waarom er belasting wordt geheven op het bezit van honden. Dat kan ook op katten, of op CDA-leden, of zeg maar wat. Dan kom je in een heel hoog tarief, ja. Voorzitter, de begrote opbrengst voor 2017 voor hondenbelasting is bedraag 89.000 euro. Er worden echter nauwelijks kosten gemaakt voor het verwerken en aanmelden en afmelden voor de belastingadministratie. Voor de controles van de hondenbelasting wordt gebruik gemaakt van de vakantiekracht. En voor het opruimen van hondenpoep, faciliteiten en controle is de gemeente nog geen 12.000 euro per jaar kwijt. Met andere woorden, de kosten wegen nauwelijks op tegen de belastingheffing die de gemeente Ommen toepast. Conclusie, en dat hebben al een aantal andere collega's ook al gedaan. Het kan niet anders zo zijn dat de hondenbelasting slechts een melkkoetje is om de gemeentebegroting op te leuken. Of minder leuk te maken. De LPO stelt dan ook voor om in navolging van vele plaatsen in Nederland de hondenbelasting af te schaffen. Bij de behandeling van de begroting van 2018 zal de LPO daartoe een concreet voorstel indienen. Of het moet zo zijn, zoals de woordvoerder van het CDA, de heer Leubik, in de commissie aangaf, dat de hondenbelasting een middel is, een prima middel is, om het aantal honden te beperken. Onderschrijft het college dit standpunt van het CDA? Voor zover eerste termijn, voorzitter. Even een woordvoeringen vanuit de raad zijn er niet. Dan gaat het woord naar het college, wethouder Katerberg. Ja, hondenbeleid. Er zijn veel woorden gesproken en ik zal proberen per fractie een reactie te geven. De opmerking van de VOV-fractie dat zij van mening zijn dat de hondenbelasting afgeschaft zou kunnen worden. En dat is ook verwoord in een verkiezingsprogramma 2014-2018. Daar neem ik kennis van. Het was me al bekend. Dat geldt ook voor de LPO en er is aangekondigd dat die met een
motie dan wel een amendement zal komen om de hondenbelasting af te schaffen. Dan meneer De Ruiter van de VVD. Die zegt in feite prima zo, zet hier en daar nog wat kanttekeningen bij het verstrekken van het aantal zakjes, maar vindt een evaluatie wel nodig. Ik kom daar straks op terug. D66 had het over de raadsbrief. En de raadsbrief gaat ervan uit dat er veel hondenbezitters in het buitengebied waren. En zeg ik bij de kwinkslag van u wilt een evaluatie waarbij u eigenlijk uw eigen amendement ondergraaft. U mag dan straks op terugkomen. Dan het CDA, de tijdsplanning is 1 januari wel haalbaar. Formeel stellen we bij de begroting de financiën vast. Dan moet er hard aan de slag gegaan zijn. Aan de slag gegaan worden, want eerder kan in principe niet, omdat daar de middelen niet voor beschikbaar zijn. En afhankelijk van de onderhandelingen met plaatselijke belangen en wijkverenigingen, kan ik de toezegging doen dat in mei-juni in principe alles aangelegd moet zijn, onder voorwaarde dat er weinig tegenslag ontstaat. En dan je zou kunnen verwachten dat in bepaalde buurten ook mensen ageren tegen een losloopveld. En dat moet natuurlijk ook op een keurige manier opgelost worden. Maar als zich dat niet voordoet, dan is het in mei-juni haalbaar. Dan de evaluatie, die is door meerdere partijen aan de orde gesteld. Gezien het feit van dat de invoering uiterlijk in juni zijn beslag heeft gekregen, zou mijn advies zijn van als u een evaluatie wilt, doe dat dan na 2 jaar, want dan heb je een overzichtelijke periode. En laat aan de werkorganisatie over om tegen zo gering mogelijk kosten een enquête uit te zetten. Persoonlijk overleggen met wijkverenigingen en dergelijke, daar gaan ook manuren in zitten. En mogelijk is een digitale enquête wat goedkoper. De ChristenUnie. Ja, ik denk dat de heer Marsman precies de vinger op de zere plek legt. Het gaat om het gedrag van mensen. En wat je daar ook in feite tegenover stelt, van hoeveel handhaving ook, gedragsverandering zal er moeten komen bij mensen. En ik denk dat wij als inwoners elkaar onderling daar ook op aan moeten spreken. De Partij van de Arbeid, bedankt voor de tips, meneer Boerman. Ik hoop dat die verder komen. De LPO, hoe gaat handhaving plaatsvinden? Ik heb in de raadscommissie aangegeven van dat er in de begroting geld vrijgemaakt is voor handhaving. En dat het aan u is om daar eventueel accenten in aan te brengen. Maar er zit dus ook geld voor handhaving voor het hondenbeleid in. Tweede termijn. Nou, die zakjes die kunnen vervallen. Is er in feite opgemerkt van. De bedoeling van die zakjes is in principe om aan te geven dat het beleid wordt gewijzigd. En vandaar de attentiewaarde. En zoals de heer De Jonge al constateerde, van het college heeft middels dit voorstel exact invulling gegeven aan het amendement. Nou, dan uw opmerking van wat krijgt men ervoor. Er komt 89.000 euro binnen. Hondenbelasting is geen doelbelasting. Dus er staat nergens omschreven dat de belasting die gegeven wordt ook weer terug moet naar de hondenbezitters. En dan onderschrijft het college de woorden van de heer Leuwik. Daar laat ik me niet over uit. Het is een uiting gedaan in de raadscommissie en dat is een mening van de heer Leuwik. Tot zover de eerste termijn, voorzitter. Ik heb het gevoel dat er nog wel een tweede termijn nodig is. Meneer De Jonge, wilt u nog spreken in tweede termijn? Nou ja, even spreken, voorzitter. Een korte vraag naar aanleiding van wat de wethouder in eerste termijn beantwoording aangeeft. Van de zakjes, die 15.500 euro voor die zakjes, die zijn bedoeld om ook aan te geven van
dat er beleidswijzigingen plaatsvinden in de gemeente. En nou goed, daar kan ik me nog wel in vinden, want er zou ook in de kader van de handhaving wat minder kosten met zich meebrengen. Hè? Dat mensen helder hebben van wat van ze verwacht wordt en ze leven dat ook nog na. Maar dan vraag ik me wel af, als je dat combineert, van is dan dat bedrag wat vastgesteld is over de communicatie, of dat nog wel nodig is? Want als je die beleidsmatige wijziging doorgeeft door het verstrekken van die hondenpoepzakjes, is er in mijn optiek geen extra communicatie meer nodig. Dus dan hebben we al een behoorlijk bedrag weer terug in de algemene middelen, om de woorden van D66 te gebruiken. Meneer De Ruiter, wilt u nog een termijn? Ga u gang. Dank u wel. Nou, het gaat er eigenlijk om, ik hoor de portefeuillehouder zeggen, hij wil nog aangeven of het voor alle... Daar komt het woord hondenbelastingbetalende inwoners van de gemeente Ommen. De bedoeling was of alleen voor het buitengebied. Ik ben inmiddels de mening toegedaan dat de signaalfunctie die men bij het verstrekken van de zakjes wil doen uitgaan goed is. Ik denk dat het ook verstandig is om het inderdaad aan alle hondenbezitters, hondenbelastingbetalende inwoners te geven. Om geen stiefkinderen te maken. Je zult altijd de situatie houden dat men wel iets verlangt en het dan niet krijgt. En dan krijg je daar weer vragen over. Dus ik laat dat punt voor wat het is. Gelijke monniken, gelijke kappen wat uitgifte van zakjes betreft. Dank u wel. Meneer Mos, voor zijn tweede. Voorzitter, mag ik een vraag stellen naar aanleiding van de VVD? Ja. Ik ben even benieuwd, want de VVD die is altijd voor, nou, laten we zeggen, minimale belastingen. We hebben zojuist gehoord dat deze belasting niet gebruikt wordt voor het doel waarvoor het eigenlijk bestemd is. Het wordt gebruikt voor het opleuken van de begroting of minder tekort. Wat is daar de mening van de VVD? Want het is toch belastinggeld van ons allemaal. Ik kan me voorstellen dat u zegt van ja, dat past eigenlijk niet in ons eigen beleid. In de eerste plaats, ik zou termen als opleuken niet onderschrijven. Maar goed, de heer Bongers kiest zijn eigen woorden. Kijk, er wordt een bedrag uitgetrokken om een bewustwordingsproces in gang te zetten. Bewustwording naar de hondenbezitters. Daar horen middelen bij, daar horen maatregelen bij. Die kosten geld. Hoe je het of keert. Naar onze inzicht, is dat op deze manier verstandig gebruikt. Je kunt zeggen het is te veel, het is te weinig. Dat zal blijken. Ook door een evaluatie die we kennelijk gemeenschappelijk willen. En dan zien we het. Voorzitter, voor mij heeft meneer De Ruiter de stukken denk ik toch niet helemaal goed begrepen. Want het gaat om een eenmalige investering inderdaad in plastic zakjes ter waarde van 15.000 euro. Maar we hebben het over hondenbelasting, wat een structurele belasting is aan 89.000 euro per jaar. En dat is al afgelopen jaar herhaaldelijk verhoogd om de begroting op te leuken, dekkend te krijgen. Dat zijn termen die je mag kiezen. Maar hoe zit de VVD dan in die structurele belasting? Want de inwoners krijgen er heel weinig voor terug. Meneer De Vries, best wil hierop aanhaken. Ja, ik wil even een interruptie maken, voorzitter. Want ik word een beetje narrig over het feit dat wij hier het toch overal met elkaar eens zijn dat de hondenbelasting geen doelbelasting is, maar dat de heer Bongers kennelijk het doel niet begrijpt, dat dat dus niet in het teken staat van de term die gebruikt wordt voor deze belastingsoort. En dan begrijp ik dus die koppeling niet en hij komt er iedere keer weer op terug. En daar erg ik me zeer aan. En meneer De Ruiter, wilt u nog reageren? Ik zal reageren op de vraag van de heer Bongers als het gaat om de hondenbelasting. Dat is wat mij betreft hier niet aan de orde. Dat komt wel. De nota ligt hiervoor. Hondenbelasting is toch echt een ander hoofdstuk. Ik denk dat we de mening wat dat betreft delen. Alleen op dit moment is daar... dit is niet de juiste gelegenheid om het daarover te hebben. Dank u. Voorzitter, nog eenmaal dan. Ik dank de heer De Ruiter voor de toezegging dat hij ons amendement, CQ-motie, zal steunen bij de begroting om de hondenbelasting af te schaffen. Ja, meneer Boris, zo... dat is iets te dun, hoor. Maar we zetten het debat hierover voort bij de begroting. Dat is een, denk ik, dat voelt u goed aan. Eens kijken of de wethouder dat ook zegt, zal hij vast wel zeggen. Ik was gebleven met de tweede termijn, meneer Mors.
Ja, ik kijk al uit naar de begroting straks. Maar ik reageer even op de opmerking van de portefeuillehouder van het abonnement wat we zelf hebben ingediend. Ja, uiteraard. Een abonnement dient te worden uitgevoerd. En dat houdt dus ook in dat iedereen die hondenzakjes wil hebben, of ze nou in het buitengebied wonen, ja of nee, dat die ook moeten kunnen krijgen. Alleen, ja, even gewoon realistisch kijkend, zullen er ongetwijfeld dan een heleboel zakjes overblijven. En dan zou het zonde zijn als die gewoon ongebruikt in het magazijn blijven liggen. Want dan praten we, nou, laten we zeggen over een derde, praten we toch nog over 5000 euro. Wat we dan te veel zouden hebben uitgegeven. Ik wil overigens niet al te veel teruggrijpen naar de commissievergadering van 14 dagen terug en van de winter. Want ook daarin hebben we uiteraard, en dan reageer ik graag even op de opmerking van de heer Marsman, daarin hebben we juist ook gezegd van jou, die positieve insteek en niet zozeer de controle gaan we juist positief insteken door bijvoorbeeld bankjes te zetten, sociale controle en elkaar erop aan te spreken. Dus dat is veel beter als een koddebeier die met zijn bonnenboekje langs loopt. En in de commissievergadering, en dat is ook, werd ik even getriggerd door de portefeuillehouder, in de commissievergadering is ook gesproken over de planning. En daarin is expliciet gesproken over 1 januari. Ik heb daar nog naar gevraagd. En daar kwam als antwoord op dat we op 1 januari zouden beginnen. Er wordt nu gesproken over 1 juni. En is dat misschien ook naar aanleiding van nadere inzichten die daarbij de portefeuillehouder naar voren zijn gekomen. Meneer Lubik, wilt u twee termijn? Goed. Ga ik naar meneer Marsman? Ook niet. Meneer Moerman? Meneer Bongers? Ja, dat moet snel zijn. Dank u wel. Nou, wellicht ben ik niet duidelijk genoeg geweest. In de vraag van de Ommerbossen, daar hebben we een schriftelijk antwoord gehad van het college over dat daar dus een aanleidingplicht is. Maar zowel in de commissie als nu had ik daar de vervolgvraag aan gekoppeld van hoe wordt die aanleidingplicht in de bossen gecontroleerd. Ik bedoel, een aantal sprekers hebben het al beaamd. Het gaat niet vanzelf. Er moet toch op een of andere manier een soort controle zijn, want met foto's van een iemand. Nee, maar even alle gekheid op. Ik vind het wel belangrijk dat helder is. Toch de surveillerende hardloper in het Ommerbos? Volgens mij was dit de tweede termijn van de raad. Ja, dan gaat de wethouder uw opmerkingen bij langs. Dat mag vanaf het katheder. Nou, ik zal beginnen met meneer Bongers, het opleuken van de begroting, dat is al aan de orde geweest en dat is dus absoluut niet aan de orde. Ik ga ook niet herhalen wat een doelbelasting is en dat soort dingen meer. Daar zullen we het binnenkort nog wel over hebben. Dan het Ommerbos. Het Ommerbos is grondgebied van Ommen en ik heb zo straks aangegeven van dat in de begroting gesproken wordt over handhaving en dat u daar accenten in aan zou kunnen brengen. Dus ook de handhaving in het Ommerbos. Ja, even een aanvullende, verduidelijkende vraag aan de wethouder. Maar ik begrijp dat inderdaad algemeen is er een bepaald budget en een bepaalde aantal uren formatie om controle uit te oefenen. Maar mijn vraag is heel concreet, wordt dat nu ook al ingezet op het Ommerbos? Op dit moment? Nou ja. Nu. Binnen de werktijden van de ambtenaren die daar mee om. Ik vind dat een technische vraag en ik heb daar geen antwoord op dit moment. Dus, maar ik zou dat wel heel graag willen weten. Als dat schriftelijk beantwoord kan worden, dan ben ik daar. Ik zal naar de portefeuillehouder kijken. Die neemt de suggestie mee. Dank u wel. Het is prime time. Dan naar D66 toe over het totale aantal zakjes. Volgens mij wordt er ingekocht per belastingplichtige. En als elke belastingplichtige zakjes ontvangt, dan blijft er niks over. Vervolgens de volgende vraag, de invoering per 1 januari.
Volgens mij heb ik de uitdrukking gebezigd, geheel of gedeeltelijk. In de commissie heb ik die uitdrukking gebezigd. Dus ik heb niet de indruk willen wekken dat op 1 januari alles rond is. Ik heb in eerste termijn aangegeven hoe het tijdspad er ongeveer uitziet. Dan de heer De Jonge. Wij zouden kunnen besparen op communicatie. Als je de heer De Jonge kijkt van wat er onder communicatie vermeld staat, dan moeten we daar gewoon kosten maken. Publicatie in de krant, mailing naar de hondenbezitters met de plaats waar de hond eventueel uitgelaten kan worden. Dus ik zie zo 1, 2, 3 de besparing niet. Tot zover. Voorzitter, dan toch even een duidelijke vraag. Ziet de wethouder dan geen mogelijkheid om, zoals hij dat aangeeft, om daar de bewustwording bij de uitdeling van de zakjes, om daar een combinatieslag te maken? En hoe zou ik me dat voor moeten stellen? Ik stel u een vraag, want als u die zakjes verspreidt, maar even wel hard op denken, dan zou u daar toch een communicatie bij kunnen doen. En daar bespaar je mij optiek toch behoorlijk wat geld mee uit. Die brief zal gemaakt moeten worden, die brief zal erbij moeten. Het moet gepubliceerd worden in de krant, dus ik zie niet zo 1, 2, 3 de besparing, meneer De Jonge. Boris, voorzitter, mag ik de wethouder helpen? Ik denk dat er wel degelijk besparingen op communicatie mogelijk zijn. We hebben een communicatieafdeling. Ik neem aan dat die toch ook daar beschikbaar zijn ook voor dit type beleid. Pardon? Had u een vraag? Nee, oké. Dus daar hoeven we dat niet uit te besteden. Dat zijn gewoon interne uren. We huren als gemeente een aantal pagina's in de lokale krant. Die altijd keurig gevuld worden, zelfs met columns van de wethouders. Een stukje, laten we zeggen, positieve berichten. Dus die kunnen wij gratis gebruiken, want die pagina's zijn al ingehuurd. Met andere woorden, ik zie niet waarom wij nog extra geld moeten reserveren voor communicatie. Dan heeft u het alleen over de advertentie in de krant. Volgens mij betalen we wel voor die ruimte. En ja, dat is al gebeurd. Maar volgens mij moet dat kostentechnisch weer op de een of andere manier verwerken. Als je kijkt naar budgetten, meneer Bongers, en die brief die zal toch gemaakt moeten worden en die zal toch verstuurd moeten worden. Voorzitter, daar hebben we toch een communicatie. Voorzitter, misschien kan de wethouder van Financiën een overzicht in deze maken van wat er nou daadwerkelijk hebben. Ik heb even een stuk gekeken, er staat niet in, er staat wel een bulletin over communicatie, maar niet wat de daadwerkelijke kosten zijn. En ik ben er toch wel een voorstander van, kijkende naar onze begroting, dat we daar zeer zorgvuldig mee omgaan. Dus misschien kan de wethouder van Financiën een overzichtje maken van wat dat gaat kosten en op welke wijze we daar een besparingsslag kunnen maken in de communicatie. Voorzitter. Voorzitter. Voilà. Volgens mij zijn we een gemeenteraad toch die kaders stelt en niet in de operatie gaat zitten. Dus ik zou aan de collega's willen vragen, hoe diep gaan we dit onderwerp uitputten, zal ik maar zeggen. Voorzitter, wil ik mevrouw Bakelaar erop wijzen dat wij over het budgetrecht gaan. Dat is een van de belangrijkste punten waar een gemeenteraad... Dat begrijp ik. Mag ik even een verhaal afmaken, voorzitter? Dat begrijp ik. En het tweede, voorzitter, heb ik mevrouw Bakelaar wel eens over minder haar druk horen maken. Dus ik vind het zeer belangrijk dat wij helder inzichtelijk hebben van waar de budgetten over communicatie in deze, hoe die opgebouwd zijn. Voorzitter. Voorzitter, ik wil dat ook graag. Ik voel me ook aangesproken, want als wij het over geld hebben, dan hebben wij niet alleen een kaderstellende functie, we hebben ook een controlerende functie. En als wij positieve suggesties doen om kosten te besparen voor de belastingbetalers, dan wordt het als uitvoerend beschouwd. Nou, ik zou het toch op een andere manier willen opvatten. We hebben al afgelopen jaren heel veel kortingen moeten toepassen, heel veel subsidies moeten schrappen. En nu worden de positieve suggesties gedaan en dan worden we gezegd, ja, maar dat, we moeten ons niet eraan mengen in de uitvoering. Nou, ik zou zeggen, zeg dat even tegen de organisaties die allemaal gekort zijn de afgelopen jaren. Voorzitter, mag ik nog een laatste opmerking maken? Ik ook. Ik denk dat we een hele mooie organisatie hebben die de bestuursdienst Omme Hardenberg heet.
En dat het belangrijk is dat zij uitvoering geven aan de punten die wij benoemen. En inderdaad, dat klopt, budgetrecht. En het klopt dat wij ook communicatie hebben, een afdeling enzovoort. De vraag is alleen, hoe diep gaan we op een dergelijk onderwerp in? En kun je suggesties meegeven? We zijn nu best een hele discussie aan het voeren. En dat vind ik iets wat te diepgaand. Meneer Basman. Ja, waar we wel nu even met z'n allen goed... ik snap de vraag over de kosten, maar in dit geval... communicatie, we gaan hier wel beleid veranderen die eigenlijk alle ommenaren aangaat. Het gaat hier niet alleen om hondenbezitters. We hebben ook vanavond een paar keer gesproken over de aanpassing van het gedrag van hondenbezitters en het elkaar erop aanspreken. Dus is het ook belangrijk dat er niet hondenbezitters op de hoogte zijn van deze wisseling en daar ook een voordeel uit doen en ook op de hoogte zijn en eventueel dus mensen kunnen aanspreken die dus die opruimplicht verzuimen. Dus in dit geval zou ik wel uitkijken met het heel erg bekrimpen op communicatie, terwijl het in mijn geval juist hier heel belangrijk kan zijn. Goed, ik heb echt het gevoel dat de argumenten gewisseld zijn en hoe we dit debat moeten plaatsen in het grote geheel. Ik neem aan dat de wethouder zijn weg wel zal vinden met wat hier gezegd is. Okay, dan moet ik constateren dat de beraadslaging kan worden afgerond. Dan gaan we over naar besluitvorming. Zijn er raadsleden die willen stemmen over het voorstel? Meneer Bongers wil er zeker over stemmen, dan gaan we er over stemmen. Voorzitter, ik zou graag een stemverklaring willen geven. Ja, dan is nu de ronde stemverklaringen. Meneer Bongers. Wel, voorzitter. Kort en bondig, hè? Dat weet ja, u. Ja, zeker. Ja. Ik ken me toch. Nee, we zien een aantal positieve aangrijpingspunten. Waaronder het, zeg maar, het hondenpoep, afvalbak en dergelijke ter beschikking stellen. Maar er zitten ook een aantal fundamentele dingen in. Hondenbelasting. Daar hebben we het al nodig over gezegd. Dus ik zal niet in herhaling vallen. Maar daar komen wij bij de programmabegroting 2018 op terug. En dat betekent dat wij ook voor de plastic zakjes aan €15.000, daar kunnen wij absoluut niet mee leven. Dus in dat opzicht moeten wij helaas tegenstemmen. Goed, nog andere met stemverklaringen? Dat is niet het geval. Dan gaan we nu stemmen. Wie is voor dit voorstel? Daarvoor hebben gestemd alle fracties behalve de LPO en de VOV. Daarmee is het voorstel aangenomen. Dan gaan we nu naar agenda punt 12, de economische visie om een 2030. Wie wil daar het bal over openen? Pas Guntra, ga uw gang. Ja, voorzitter, als u begint met wie wil het bal openen, dan zeg ik heel snel ja, dat wil ik wel. Kijk, u jammer. Maar het is iets wat ik graag doe, dansen. Maar het gaat nu over de economische visie. Twee weken geleden, tijdens de behandeling daarover in de commissie, was er onduidelijkheid over de procesgang. Want stel je nu iets vast en daarmee gelijk dan ook de additionele budgetten uit het uitvoeringskader, terwijl de begroting van 2018 toen nog niet voor ons ter beschikking was. En dus over de begroting van 2018 moeten we nog praten. Of beslissen we nu over een budget van de begroting 2018 zonder overzicht te hebben van de totale begroting 2018. Nou, alom verwarring, ook bij mij. En de VVD-fractie is dan nu ook heel erg blij dat er gewijzigd raadsvoorstel ligt. We praten nu alleen over de visie en, mijns inziens, over de financiën die al in de huidige begroting zijn opgenomen. En over de rest praten we dan bij de begrotingsbehandelingen. En ons inziens is dit een hele goede volgorde. Voorzitter, bij het raadsvoorstel lees ik het volgende en ik citeer even. Indien de extra financiële middelen niet ter beschikking worden gesteld, kan, hoewel economie een van de belangrijkste speerpunten van gemeentelijk beleid is, geen uitvoering aan het uitvoeringskader worden gegeven. Ik wil het even scherp stellen. Mogen we ervan uitgaan dat hier alleen dus de additionele middelen worden bedoeld, want de rest staat dus, zoals ik al zei, ons inziens gewoon in de huidige begroting. Over de additionele middelen heb ik het gehad.
En dan komen we bij het projectplan voor de actualisatie van het gemeentelijk omgevingsplan. Nou, wij kunnen heel kort zijn, die zien we graag tegemoet. Want dan gaan we verder daarover praten wat we hiermee moeten en willen doen. Dan de economische visie 2030 zelf. Het is opgesteld door onder andere stakeholders, en dan noem ik ze de OVO, de HVO, LTO, afdeling Vechtdouw, en het recreatieplatform Ommen. In het raadsvoorstel staat dat de bedrijfsleven, kennisinstelling en regionale partners betrokken worden. Maar ik zou als advies mee willen geven, kijk even verder. Want soms ligt de kennis echt wel eens heel dicht voor onze voeten. En laten we die oppakken. En dan bedoel ik eigenlijk, het zou ook wel eens kunnen zijn dat vanuit de bevolking mensen zijn, organiseren, wat dan ook, die zeggen van, we hebben een heel goed idee voor deze economische visie. Kortom, voorzitter, we zijn blij dat de economische visie voor ons ligt. Ik moet wel zeggen dat we iets meer hadden verwacht, iets meer een concretere invulling hadden verwacht. Het is heel goed om de huidige situatie te melden, maar een directere en een concretere doorkijk naar de plannen voor de komende jaren had iets meer houvast gegeven. En we zien deze dan ook in de komende periode met belangstelling tegemoet. Dank u wel. Oké, zijn er anderen die het woord willen voeren? Meneer Van der Molen. Begint u maar. Dan heb ik meneer Remmers. Dan gaan we zo het rijtje wel af. Ja. Ik ben Van der Molen van de ChristenUnie. Economische visie om het 2030 met bijbehorend uitvoeringskader. Meneer de voorzitter, dat is het document wat nu ter vaststelling voor ligt. De markt trekt gelukkig weer aan en dat komt ons als gemeente ook wel goed uit. Om zo te zeggen, er komt weer leven in de brouwerij en volgens mij ook in een paar ondernemingen meer. Economische ontwikkeling is belangrijk. Maar om die economische ontwikkeling voor Ommen prioriteit nummer 1 te noemen, dat gaat ons echt veel te ver. Het is bovendien ook niet waar. Het is niet prioriteit 1. Waar het om gaat, staat een paar regels verder in het gewijzigde raadsvoorstel, het bieden van een aantrekkelijk woon-, werk- en leefklimaat. Natuurlijk, de economische ontwikkeling die is van waarde. Maar er zijn veel meer waarden. En zoals we weten, niet alles van waarde is ook weer uit te drukken in economische waarde. De ChristenUnie wil vanuit deze verschillende waarden kijken naar de toekomst. En dit even als een belangrijke notie vooraf. Overigens, en we konden dat net ook bij de vorige spreker horen, en verderop in de stukken staat dat ook genoemd, hè, als een van de belangrijke aspecten, de economische waarde. Over het geheel genomen kunnen wij ons vinden in het concept economische visie om het 2030. Na een valse start liggen er nu stukken waar we mee uit de voeten kunnen. En heel uitdrukkelijk tekent de fractie van de ChristenUnie wel aan dat de financiering uitvoeringskader economie, zoals verwoord op pagina 4 van het gewijzigd uitvoeringskader, hoogstens van informatieve waarde is. Onder geen voorwaarden dus bepalend voor gedrag van de Raad bij de behandeling van de begroting 2018. Die suggestie zou mogelijk gewekt kunnen worden, maar nogmaals uitsluitend informatief. Dat in een vorig voorstel wel stond, was tegen het zere been. Dat hebben we gemerkt in de commissie tijdens die behandeling. Maar dat aspect moet dus niet, zoals ik dat maar zal noemen, via de band weer opnieuw in beeld komen. Ja, dus alsnog meegenomen en verondersteld. En daar komt-ie. Ten slotte is onze fractie bijzonder ingenomen met de impliciete voorstellen, meneer de voorzitter, om dat C-woord afwisselend te vervangen door samenwerkingsverbanden en combinaties. Dank u. Goed, de fijnproever vertelt het. Meneer Remmers. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, uiteraard hebben wij de gewijzigde notitie tot ons genomen. En we zijn in ieder geval erg verheugd dat het GOP-verhaal uit de notitie is gehaald. In de inleiding van het raadsvoorstel wordt gesproken over een integrale economische visie met bijbehorend uitvoeringsprogramma.
Ik denk, en dat hebben we in de bijdrage in de commissie ook wel aangegeven, dat wij niet echt vinden dat hier sprake is van een visie. Het volgende in het raadsvoorstel is, en bij het beoogd effect staat het vaststellen van de economische visie 2030. Maar voorzitter, dat is uiteraard niet zo moeilijk, maar in onze ogen niet het beoogde effect. Het beoogde effect zou in onze ogen moeten zijn dat we aan de hand van die visie kunnen toetsen of de maatregelen die we gaan nemen de komende jaren de juiste zijn. Eigenlijk dus meer een leidraad op economisch gebied. En misschien, en daar hebben we ervaring mee, kunnen we misschien beter spreken over een inspiratiedocument dan over een economische visie. Inhoudelijk gaat het namelijk over het profiel van Omme en de huidige status quo. Naar de toekomst toe blijft het steken in termen als het versterken en uitbouwen en bevorderen van alle zaken die we al hebben en die er dus al zijn. En dan gaat het vooral dus over het bevorderen van de crossovers of netwerken of hoe we het maar gaan noemen de komende tijd. En ondanks dat we in de commissie al hebben aangegeven dat het woord erg vaak gebruikt wordt in de notitie, ziet de LPO daar ook wel degelijk mogelijkheden. Wel hebben wij vraagtekens over de rol die de gemeente daarin zou moeten hebben. Behoort er niet tot goed ondernemerschap dat ondernemers zelf met initiatieven komen over nieuwe, en ik noem maar weer een andere term, product-marktcombinaties? En hebben ze in het verleden al niet aangetoond dat ze daar prima toe in staat zijn? In de commissie is al aangegeven door de wethouder dat het vooral het faciliteren betreft van deze initiatieven. De LPO is heel benieuwd wat de wethouder verstaat onder faciliteren. Want per slot van rekening wordt er in het uitvoeringsprogramma een prijskaartje van totaal 75.000 euro aangehangen. Dus vooralsnog kan de LPO niet verder komen dan de notitie voor kennisgeving aannemen en verwacht voorstellen vanuit de markt en ziet voor de gemeente vooral een rol op het gebied van vergunningen, informatiebron, het eventueel bij elkaar brengen van partijen. Wat de LPO betreft hoeven daar tijdens de programmabegroting 2018 geen bedragen voor opgenomen te worden. Tot zover de eerste termijn, voorzitter. Meneer Moerman, meneer De Vries, goed best. Ja, voorzitter, dank u wel. Ja, wij zien het inderdaad ook als een notitie, edities hier, als een economische visie. Ik kies nu altijd ook over na, is het nou prioriteit nummer 1? Nee, dat zijn inderdaad, het is absoluut niet prioriteit nummer 1. Veel meer dingen hebben een waarde en inderdaad, zoals iemand ook al opmerkte, alles van waarde is weerloos, zoals Luisbert al zei. Dus wat dat betreft, ja, dat raadsvoorstel economische visie kunnen wij inderdaad geheel achter staan. Wij zijn ook blij dat wat dat betreft inderdaad het actualisatie van het GOP-GOF eruit gehaald is. En dan nog even een paar dingen over dat uitvoeringskaart inderdaad. Ja, dan kom je bij inderdaad een aantal verschillende dingen en sommige zijn dan in onze ogen wel erg vaag omschreven. Volgens mij was de commissie ook al gevraagd, wordt er bedoeld met contrafinanciering, dat is mij nog steeds niet helder. Als ik dat alleen maar vertaal, dan kom je op counting financing, dat is een totaal andere financiering. Dus het contrafinanciering is mij nog niet helder waar nog steeds de raad voor staat. En dan die verschillende bedragen inderdaad, zijn additionele budgetten. En dan hebben we dus inderdaad over die voor de Vrije Tijdseconomie, agro en food. En die crossovers, zogenaamd crossovers, is mij nog volkomen vaag. Mij nog niet heel duidelijk wat we daar dan precies gaan doen. En hoe gaan we dat dan doen? Maar dat is de ingang 2018. En wat dan het meest duidelijk is, het meest helder is, is dat die 20.000 die additioneel wordt gevraagd voor de agro en food. En daarin wordt nou juist wel wat meer duidelijk en expliciet gezegd wat we daarmee gaan doen, wat we ermee gaan willen. Alleen dat staat pas vanaf 2019 op de kalender. Maar dat zal te maken hebben, en daar komt ook het woord contrafinanciering inderdaad in voor. Maar dat zal te maken hebben met die leader-subsidies. Want waarvoor krijg je nou inderdaad een leader-subsidie? Dus het is subsidie voor het uitvoeren van concrete acties binnen de lokale strategieën. Dus dat, wat dat betreft, dat is dan inderdaad wel helder. En die andere twee betreft, vooral die crossovers, is het mij nog eigenlijk volkomen vaag wat nou precies wat we gaan doen en hoe gaan we dat dan doen. Los van de bedragen die daarvoor gevraagd worden. Voorzitter, tot zover. Dank u wel. De volgende in mijn rekje, meneer De Vries, Gebles. Nu wel. Ja, dat heb ik niet zo, inderdaad, dat geef ik toe. Helderheid, taalgebruik, wat bedoelen we nu?
Ja, dat is denk ik als je een economische visie wilt proberen uit te leggen wel moeilijk. Maar als ik maar even naar de tekst kijk, dan wordt er gesproken over 6 pijlers. Kennelijk hebben wij in Ommen daar iets van. Nou, een drijventerrein, dat weet ik. Een centrum ken ik ook. Vrije tijdseconomie, doen we iets mee met campings. Agrofood, nou, ik herken dat er hier ook wat van die bijzondere runderen rondlopen. Zorg hebben we volgens mij. En wonen lijkt me ook al niet onbelangrijk. En wat moeten we dan voorstellen bij crossovers? Nou, moeilijk voor te stellen. Maar kennelijk moeten we verbinding zoeken tussen al deze werkterreinen die in Ommen belangrijk zijn. Daar moeten we het dan maar in zoeken. En ik denk dat we dan maar moeten wachten op de praktijk, wat dat dan gaat opleveren. Maar ik zie best wel dat er dwarsverbanden tussen die verschillende 6 pijlers gemaakt kunnen worden. Alleen, wat ik dan wel bij mezelf denk is van, verdorie, we stevenen toch af op 2030. Verdorie, het gaat toch naar een maatschappij toe waar data bijna het belangrijkste kernelement is. Informatiesamenleving, informatietechnologie en dat soort zaken komen in deze hele notitie op geen enkele wijze naar voren. En dan denk ik bij mezelf, nou, misschien moeten we dan toch nog eens even nadenken over, als we het dan over ontwikkelingen naar de toekomst hebben, moeten we dan ook niet iets meer sturend zijn naar moderne technologie? Want dat kan namelijk, volgens mij, in netwerken uitermate goed crossovers mogelijk maken. En nog anderen die het woord willen voeren? Meneer De Jonge van de CDA-fractie, mevrouw Bakelaar, oké. Meneer De Jonge. Techniek staat voor niks. Ja, voorzitter, ondanks er een herziende versie voor ons ligt, en nou goed, het is helder, daar hebben we bij de commissie al uitgebreid over gesproken, van waarom dat GOP met de 75.000 euro erin staat. Goede keuze van het college geweest om dat achteraf er toch nog uit te halen, want anders hadden we hier misschien wat langer staan te discussiëren. Maar ook gezien het debat in de commissie en ook wat ik hier nou hoor, voorzitter, zitten wij met een behoorlijk dilemma. En dat gaat over een aantal dingen. Zoals ik nu het stuk lees, zie ik het meer als stadnotitie. Volgens mij zei de heer Moerman ook al zoiets van geen uitgewerkt document, maar een basisdocument waar we mee aan de slag moeten. De uitgangspunten, die zijn oké. En het is ook heel goed om met een goede, stevige economische visie aan de slag te gaan. En daar is de tijd ook rijp voor. Want als ik afgelopen zondag op de markt stond bij TVO's en ik zie daar heel veel mensen naar om me toe trekken en op de terrasjes zitten, dan was het voor mijn fractie in ieder geval jammer dat de winkels niet meer open waren. Want daar hadden we de economie nog weer veel meer mee kunnen versterken met al die duizenden mensen die daar rondliepen. Ja, voorzitter, in de commissievergaderingen heb ik het ook al aangegeven, want het is voor ons nog steeds onduidelijk van wat gaat er nou met het geld gebeuren wat u in het document vast heeft gesteld. En als ik dan kijk naar het raadsvoorstel, hè, daar zegt u van stel dit uitvoeringskader vast, maar bij de begroting gaan we pas over de budgetten en de bestedingen zijn. Betekent dat dan, voorzitter, dat wij voor de begroting nog een soort uitvoeringsdocument krijgen waar exact in staat van wat we voor de gevraagde bedragen gaan doen? Want het is allemaal wel heel erg sumier. Hè? En als ik dan die ene pak 20.000 euro voor agro en voeten, kwam er bij mijn fractie al het eerst op. Ja, dat hoort toch bij een liberale marktwerking. Hè? En dat moet de portefeuillehouder toch als VVD'er als muziek in de oren klinken. Wat gaan we daar nou precies voor doen? Ja, voorzitter, en in de commissievergadering heb ik het ook al aangegeven. 35.000 euro voor samenwerking. Ja, wat betekent dat nou? Gaan we dan zaaltjes bij Hotel de Zon en Papingen, weet ik wat, huren om met die mensen aan de tafel te gaan zitten borrelen en kijken hoe we kunnen samenwerken? Voorzitter, ik vraag nu of de wethouder nu precies kan uitleggen van, hoe zit dat in elkaar met die bedragen? Of krijgen wij nog voor de begroting, tijdig voor de begroting, een uitvoeringsdocument van waarin staat van wat we precies voor die bedragen gaan doen? Want inderdaad, volgens mij gaf de VVD-fractie dat ook al aan, want er zit een risico in, zegt u in het raadsvoorstel, van als wij bij de begroting niet akkoord gaan met de budgetten of de budgetten anders vaststellen, dan hebben we de heipalen onder het stuk weg. Stort er eens één keer in. Nou, dat moeten we volgens mij toch ook niet willen, want er staan ook wat dingen in waar we tot 2030 in ieder geval mijn fractie mee aan de slag wil. Voorzitter, en ik heb het ook al in de commissie aangegeven. Economische visie, daar hoort ook de faciliteiten bij om me op de kaart te stellen.
Ik heb het al bij diverse betogen bij begrotingen aangegeven. Voor mijn fractie is het een, toch al min of meer een doorn in het oog hoeveel partijen zich bezighouden met het promoten van Ommen, dan wel Vechtalbreed en Ommen daar zijdelings in meenemen. En dan hebben we nog, heb ik gisteren begrepen, iemand die een heel stuk aan het schrijven is over city management, wat ook eigenlijk bij economische visie thuis hoort. En ik vraag me dan af, waarvoor staat dat nou juist niet in het stuk? Dat er een opdracht weggegeven is naar Concept om iets te doen met city management. Want dan heb je een heldere economische visie. En dan gaat hier een iPad, loopt er hier af, even terzijde. Dus voorzitter, wat mij betreft komt er in een vervolgstuk ook een heldere omschrijving te staan van hoe gaan we de krachten bundelen met alle partijen die zich bezighouden met de promotie van Ommen. Hoe gaan we dat nou in één partij weggieten? Want als je in het stuk staat iets van opschalen, uitvoering in Vechtdal Kompas, dan heb ik zoiets, wat betekent dat nou concreet voor Ommen? Want daar ben ik nieuwsgierig naar. Niet wat er in Hardenberg gebeurt of in Gamsbergen of in Staphorst. Nee, wat betekent dit voor Ommen? En ik hoop dat de wethouder daar in eerste termijn een helder antwoord op kan geven. Mevrouw Bakelaar. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik denk dat ik de heer De Jonge begrijp en dan onderschrijf ik de heer De Jonge. Want we hebben natuurlijk al langer met elkaar gesproken over de netwerkpartijen om als het gaat om de PR. En als je kijkt naar alle documenten die er nu liggen, of de ontwikkelingen die spelen, of het nou gaat om city marketing of andersoortige PR, noem het maar op. Dan is het wel belangrijk dat we begrijpen waar we het over hebben. Als we het hebben over de economische visie van Ommen en welke onderdelen horen daarbij. Dat even vooraf. Voorzitter, in de commissie hebben we als CDA ook aangegeven blij te zijn dat er nu uiteindelijk de economische visie ligt. Want daar hebben we ook al om gevraagd met elkaar. Het voorliggende stuk is wat ons betreft, een aantal collega's zeiden het al, het is een toekomstbeeld. Dat bondig en kort is weergegeven. Maar nog zeker niet op alle punten diepgaand en uitputtend. Dat zal wellicht ook niet de bedoeling zijn, maar daar hoor ik de portefeuillehouder graag over. Het is dan eerder een eerste aanzet, zeg maar, die hoog over om me heen vliegt. En hier en daar wat meepikt, want wat de heer De Vries Robles ook aangeeft, het item ICT en de big data, dat mist. Even terugkijken naar de commissie, hebben we een hele discussie met elkaar gehad. Nou, daar hebben de voorgangers ook al wat over gezegd. Maar het is wel goed om te concluderen dat het nu compact is en dat in ieder geval ook de actualisatie van het gemeentelijk omgevingsplan, dat eruit is, dat we dat terugzien. Ik ben wel benieuwd wanneer we dat dan terug gaan zien en of dat ook in de begroting. Ik heb nog niet kunnen kijken, want hij was binnen, zag ik vanavond. Maar of dat het nu wel of niet is opgenomen, ook in de begroting, die 75.000 euro die in het eerdere stuk stond. Misschien kan de portefeuille daar ook nog iets over zeggen. In ieder geval is het wat ons betreft nu duidelijk. Er is een mooie scheiding aangebracht tussen de visie en het uitvoeringsplan. Wel hebben we ook de vraag van, goh, wat betekent dat nu bij de begroting en de verschillende onderdelen qua uitvoering. Er blijft wel een belangrijke vraag liggen wat ons betreft. En dat is misschien niet iets alleen voor vanavond, maar ik heb hem ook in de commissie gesteld. Want we hebben nu een visie neergelegd. En is dat nu ook de visie die bijdraagt aan de ontwikkeling van Ommen en ook voor alle lagen van de bevolking dus ook past. En ook bijdraagt aan de ontwikkeling voor alle lagen. Maar wellicht kan de portefeuillehouder daar ook iets over benoemen. En wat ons betreft past dat ook wel bij de ontwikkeling van zo'n visie, want het is niet klaar met dit document. Het begint dan pas. Als CDA hebben we ook de suggestie gedaan, of althans meer als een suggestie, om vooral ook cultuur te integreren binnen deze visie. En u heeft aangegeven, de portefeuillehouder, dat interessant te vinden, maar hoe kunnen we dat nou terugzien? Want we zien het in het document niet terug. En nou, de voorzitter memoreerde al tijdens de bespreking met Houvast voor de Toekomst van gebruik nou het document ook in het nieuwe beleid. Nou, dit is toch een deel nieuw beleid. En ik meen op pagina 15 wordt ook in het inspiratiedocument gesproken over cultuur en de integratie van cultuur binnen heel veel onderwerpen. Dus onze inwoners vinden het ook belangrijk. Dan blijf ik bij onze inwoners, want ook dit stuk is weer iets van, ja, het is mooi natuurlijk dat er direct betrokkenen als ondernemers en verschillende instellingen betrokken zijn bij de samenstelling van dit document. Maar onze inwoners, dat is ook belangrijk om die juist te betrekken bij de verschillende onderdelen. Omdat je, als je kijkt naar de nieuwe verhoudingen, de VVD-fractie zei het al,
Dat onderschrijven, want als je kijkt naar de nieuwe verhoudingen tussen overheid en inwoners, kunnen ook die inwoners een hele belangrijke bijdrage leveren. Leveren ze nu al, hè, als je ook ondernemer bent, aan die economische ontwikkeling van Ommen. En ik denk ook dat het mooi zou zijn om zeg maar het C-woord ook open te stellen voor inwoners of groepen inwoners. Om ook weer die dwarsverbinding te leggen tussen het nieuwe Noorburgschap en alle coöperatie en coöperatiegedachten die er zijn. Ik bedoel, dat geeft ook weer een hele mooie boost wat ons betreft. Even kijken. Nou, in de commissie heb ik ook aangegeven, het is goed om het te scheiden, nu de bedragen. En daar hebben we ook een toezegging van de portefeuillehouder, dat als ze zich nu of heel snel al voorstellen ter tafel komen of voordoen, dat we die dan ook als raad mee kunnen nemen. En natuurlijk hoort er ook het ondernemerschap bij, of het sociaal ondernemerschap. En je moet ook kijken, wat ondersteun je wel? Dus de rolvastheid van wie ben je als gemeente en wat ben je als ondernemer? Alleen het is mooi om wel, nou ja, toch de crossovers goed vorm te kunnen geven. Nou, en we zijn wel heel erg benieuwd van hoe we dan toch als raad, hè, want we leggen niet voor niks een visie ook neer. Hoe worden we nu als raad meegenomen? En niet alleen weer het antwoord, dat wil ik niet horen, van in de PNC. En dan krijgen we weer te horen wat de stand van zaken is met een dergelijke visie. Maar hoe worden we ook misschien wat interactiever meegenomen? Maar ook hoe kunnen we het nou toetsen en volgen? Is nou de lijn die we gaan inzetten, hoe zien we dat dan? Hoe merken we dat dan? En dan is het mooi om te kijken van ja, hoe ziet de portefeuille dat? Houden dat. Dat was het in eerste termijn. Dank u wel, voorzitter. Goed, dank u wel. Dan gaat het woord naar het college. Wethouder mevrouw Lagas. Dank u, voorzitter. Gezien alle vragen en opmerkingen heb ik een heleboel aantekeningen. En ik heb ook even het stuk zelf meegenomen. Want ik wil eigenlijk even beginnen met iets wat ik steeds bij u hoor, maar waarvan ik denk dat het er wel in staat. Dat is namelijk, dat hoorde ik ook al bij de commissievergadering, dat is dat het wat laag in ambitieniveau zat. En wat willen we dan ook eigenlijk met elkaar? En wat gaan we dan eigenlijk met elkaar doen? En dat was me in het hoofd blijven hangen naar de commissievergadering. En toen ik weer in het stuk ben gaan struinen, toen dacht ik, we hebben die 6 pijlers. En ik heb u niet horen zeggen dat niet datgene is waar het in Ommen toch op heel veel terreinen om draait. En dan kom ik straks ook wel terug op al die onderdelen die dan met de burgers te maken hebben. Want die zitten daar ook wel degelijk in. En toen ben ik dus op al die onderdelen gaan kijken. En als je dan gewoon in de visie die stukken bekijkt, dan staat onder ieder onderdeel staat ook de doelen die we daarmee voor ogen hebben om het te gaan bereiken. En volgens mij is dat de kracht van een visie. Wat wil je dan met dat onderdeel gaan bereiken? He, dat staat bij de bedrijventerreinen, staat er een stuk, dat staat keurig netjes bij de vrije tijdseconomie, de doelstelling, een hele opsomming wat we daarmee willen bereiken. Bij agro en food staat het helemaal uitgeschreven, heel uitgebreid zelfs, landbouw sterk en circulair, agro en food en free time in life. Werd trouwens door een van de partijen ook al opgemerkt dat het daar goed uitgewerkt stond, maar dat komt omdat agro en food al een hele tijd op de bestuurlijke agenda staat, ook in de regio. Dus dan ben je al wat dieper in de doelen die je met elkaar hebt geformuleerd. De zorg, nou, het staat helemaal uitgeschreven hoe wij daar als om het tegenaan kijken. Daar komt het Vechtdalkompas trouwens om de hoek kijken, waar ook vragen over gesteld zijn. Het Vechtdalkompas is het instrument waar langs wij zaken rondom zorg en rondom vrije tijd en rondom preventie en rondom gezond leven met elkaar verbinden. En dat willen we juist graag in Vechtdalverband doen, om ons daar ook beter in op de kaart te zetten. Dus daar komt even al een stukje Vechtdalkompas om de hoek kijken. Wonen, het bouwen van woningen voor alle doelgroepen. Daar hebben we uitgebreid met elkaar over gesproken, ook bij de woonvisie. Vergeet niet dat de woonvisie als document daar natuurlijk weer onder zit. En dat is ook opgesteld in de volledige betrokkenheid met u en met de burgers van Ommen. En dan de crossovers. Iedereen doet moeilijk over dat C-woord. Ik zou bijna bij de heer Van der Morren zeggen, zal ik kruisovers gaan noemen, maar dat is misschien wat heel erg gevaarlijk. Maar samenwerking en uitvoering is ook prima, maar u snapt best wel wat ermee bedoeld wordt. En dat zijn dus alle initiatieven die vanuit die 6 pijlers op ons afkomen. En even mevrouw Bakela al te bedienen op het cultuurverhaal, er heeft zich inmiddels een ondernemer bij mij gemeld die heel graag iets met Krishnamurti wil gaan doen. Dus dan zit je al in een cultuurverhaal. En als je nou kijkt wat er met de Ommerschans gebeurt op dit moment, dat is vanzelfsprekend is dat een cultuurverhaal, maar heeft ook meer met onze economie en aantrekkingskracht te maken in onze vrije tijdssector. Kortom, toen ik dat las,
terug nog eens las en nog eens las en nog eens las, op grond van de aantekeningen die ik had gemaakt tijdens de commissievergadering, dacht ik, ja, maar wat missen we nou nog in die visie? En eigenlijk had ik een beetje gehoopt dat u vanavond ook zou komen met, feitelijk missen we in de doelstellingen van de visie waar we met onze economie naartoe moeten, mis ik nog wat. En dan moet ik, nou doe ik iemand tekort, want meneer de Vries-Robles vraagt terecht aandacht voor de technologische ontwikkeling, de big data en hoe we daarmee omgaan. En daar zullen we ook in alle plannen die natuurlijk op ons afkomen en waar mensen mee aan de slag gaan, zullen die zeker een rol moeten gaan spelen. Daar heeft u helemaal gelijk in. Voorzitter, mag ik een interruptie in eerste termijn? Volgens het reglement van orde is dat volgens mij in noodgeval toegestaan. En ik zie dit als noodgeval, voorzitter. Want vanuit de raad zijn er diverse opmerkingen gemaakt over de inhoud van het stuk. En dat is niet alleen door de VOV-fractie gebeurd, maar door meerdere fracties. En ik hoor nu de wethouder alleen maar zeggen van wat zij goed vindt wat er in het stuk staat. En dat verbaast me heel erg. Want ik lees het stuk en volgens mij met mij meerdere raadsleden iets anders dan de wethouder het leest. En wij vragen verduidelijking over de punten die wij missen. En ik zou dan, voorzitter, voor u aan de wethouder willen vragen of ze die verduidelijking wil aangeven. En dan ook wil aangeven waarin het stuk staat wat er met wat collega Bakelaar vraagt, waarin het stuk staat wat er met cultuur gaat gebeuren, wat er met die ChristenUnie hartstikke mooi gaat gebeuren, wat er met de Ondergrans gaat gebeuren. Dat is in ieder geval wat mijn fractie belangrijk vindt, helder even een uitleg op inhoud. En ik heb volgens mij meerdere fracties dezelfde vragen horen stellen. En daar hoort voor mij geen stuk college bij van wat de schooljuffrouw goed in het stuk vindt en wat niet goed vindt in het stuk. Dus ik wil een heldere uitleg van de wethouder van waar de dingen staan die wij missen in het stuk. Maar heeft de wethouder een ragfijn betoog opgebouwd, zat ze daar middenin. Gaat u verder? Ik ga gewoon verder en kom nu bij de verschillende fracties en zal daar waar antwoord nodig is, zal ik ook antwoord geven. Ik begin even bij mevrouw Schunselaar, die had het over de financiële middelen die beschikbaar gesteld gaan worden bij de begroting. U vroeg of het alleen de additionele middelen betreft. Nee, dat kan nooit alleen de additionele middelen zijn, want ook begrotingsvoorstellen die erin staan over reeds lopende projecten, bent u als raad, als budgetbeheerder altijd vrij om dingen te schrappen of om aan te vullen of om te wijzigen. Dus alles wat er aan middelen beschikbaar gesteld moet worden voor 2018 en volgende gaat u volledig over. Dus niet alleen over de additionele middelen. Actualisatie van het GOP is al aangegeven dat dat plaats gaat vinden bij een apart voorstel. Dat is, we moeten trouwens gaan spreken over de omgevingswet, want wij moeten een beetje van ons GOP-verhaal af. Dat is een omgevingsvisie. Bevolking mee laten doen, dat was ook uw opmerkingen. Nou, een van de zaken waar wij de bevolking al in mee hebben laten doen en gaan doen, dat is bijvoorbeeld in het hele woon- en zorgverhaal. Woonvisie heb ik net al genoemd. Het is misschien wat ongebruikelijk dat ik in mijn inleidende betoog vast antwoord te geven op vragen die gesteld zijn. Maar ik zal me voortaan beperken tot alleen maar per fractie. Ik hoopte daarmee het betoog wat korter te houden, wat blijkbaar de wens is van meerdere. Dus ik ga dan nu toch maar alles langs. De ChristenUnie heeft aangegeven ten aanzien van het uitvoeringskader spreekt u meer over een informatief kader, als ik het goed begrepen heb. Als ik dat niet goed begrepen heb, dan hoor ik dat graag straks anders. Wat het uitvoeringskader betreft algemeen, betekent dat alles wat in de visie staat, hebben we een opsomming gemaakt van de mogelijkheden tot uitvoering. Dus wat zou je kunnen gaan oppakken in die uitvoering? En daar staat een hele opsomming van allerlei mogelijkheden die niet van ons komen. Ik heb een aantal keren gehoord, wat gaan wij doen? Nou, als je ondernemers de gordijnen in wil jagen, moeten wij wat gaan doen. Wij gaan dingen doen op die onderwerpen waar we wat te doen hebben. En ik heb het net al gezegd, op de woonvisie hebben wij met elkaar opgesteld. Alles rondom zorg, waar collega Scheler bij betrokken is. Er zitten ook heel veel economische componenten in. Dat vanzelfsprekend doen wij daar wat, komen wij daar met uitvoerende notities. En wat dat betreft klopt het wel dat je zegt, dit is een startdocument en het is een dynamisch document. LPO, u geeft aan visie te missen. Ik heb net gepoogd om aan te geven dat we, als we een visie hebben, willen we ook onze doelen formuleren. En ik heb een poging gewaagd, net in het begin van mijn betoog, om aan te geven dat de doelen die hierin geformuleerd zijn, in feite datgene is waar onze visie op gestoeld is. U zegt het is een inspiratiedocument voor de toekomst. Daar heeft u een punt. Het is een inspiratiedocument voor de toekomst. En dat is heel belangrijk, want daar kunnen de mensen die met ideeën komen en plannen komen, kunnen daar houvast aan hebben.
hebben. Feitelijk doen wij dat wel vaker met dit soort dingen. En als u nou praat over het gemeentelijk omgevingsplan, ook daar staan heel veel visies in die nu weer aangescherpt gaan worden op basis van het feit dat we ervaring hebben opgedaan met het uitwerken daarvan. Een van de rol van de gemeente en de ondernemer, aangetoond dat ze dat we kunnen faciliteren. En u zegt, als de voorstellen uit de markt komen, ja, moeten wij daar dan geld voor beschikbaar stellen? Nou, een van de voorbeelden, die heb ik volgens mij ook bij de commissie genoemd, is dat hele project Zorgeloos Vechtdal geweest. En ook dat is weer een vechtdalbreed project, waar ambtelijk inzet op is gepleegd. Daar moeten wij ambtelijke uren voor vrijmaken. Ook in dat kader moet u denken aan kosten die gemaakt worden. Maar houdt u met de goede, de middelen die wij u vragen, de additionele middelen, hoeven niet op. Dat is absoluut een maximum. En als we het niet gaan gebruiken, gebruiken we het niet. En het betrokkenheid van de raad is ook in dat geval, wij zullen u natuurlijk ten alle tijden meenemen in alle plannen die komen en aangeven van dit ligt er op het bordje, hier is mij mee bezig. En ik weet zeker dat er heel vaak dingen zijn waarvan wij het zullen adviseren naar de initiatiefnemers. Ga hier eens over in gesprek met de raad. Roep de raad samen, nodig ze uit. Ga eens met ze in gesprek of dit een plan is waar u met elkaar achter staat. Want het is wel ons geld dat we beschikbaar stellen. En het is geen carte blanche. Absoluut niet. Even kijken, ook bij de Partij van de Arbeid is er aangegeven een notitie te vinden in plaats van een visie. Ja, daar kun je heel lang over discussiëren. Dat is aan u, u mag vinden wat u wil. Co-financiering, met contrafinanciering ben ik met u eens, dat is eigenlijk helemaal geen goed gekozen woord. Je moet veel meer van co-financiering uitgaan, ook qua leaderprojecten en dergelijke. De projecten die uitgaan van plattelandsontwikkeling, waar ook weer mensen initiatieven kunnen aandragen. En als ze voldoen aan de kaders van leader, kunnen wij daar middelen voor beschikbaar stellen. Agro-food meldde u net even, dat vond u duidelijk. Nou, dat klopt, want dat programma loopt al veel langer, dus daar zijn al veel meer actieve processen bij betrokken. D66, ik heb net al even antwoord gegeven op uw voorstel om data en informatietechnologie veel beter tot z'n recht te laten komen. Maar dat kan als we daar bij de kaders, bij de projecten die binnenkomen, ook aandacht voor vragen. Daar heeft u gewoon een punt. Vooral bij die crossover projecten kan het nog wel eens heel erg interessant zijn, want er zijn natuurlijk best wel heel veel initiatieven die ver weg staan van nieuwe technologie en van dataverwerking. En daar kun je partijen juist heel mooi met elkaar verbinden om ze ook te leren van elkaars kennis gebruik te maken. Meneer de Jonge van de VOV, u zegt ook een basisdocument om aan de slag te gaan. Ja, dat is een visie ook over het algemeen. En ik heb straks al even aangegeven dat de doelen die wij erin omschreven hebben, wat ons betreft, de uitgangspunten zijn. Wat gaan we exact doen in het uitvoeringsdocument? Wat gaan we exact doen, is bijna niet te omschrijven. Ik gaf u net al aan dat er een ondernemer geweest is met een bepaald initiatief. Dat gaat die ondernemer doen. Maar die ondernemer heeft daar ondersteuning bij nodig in dit geval. Die heeft achtergrondinformatie nodig. Die wil partijen uitnodigen om met elkaar in gesprek te gaan. En daar waar wij onze doelen stellen en denken, wij moeten de ambtelijke middelen voor beschikbaar stellen. Wij moeten kijken of we daar ondersteunend in kunnen zijn. Kunnen soms hele kleine dingetjes zijn, maar kunnen ook hele grote projecten worden. Dat weten we niet met elkaar. Dus wat wij gaan doen is afhankelijk wat er binnenkomt. En ik snap uw zorg wel. Het is heel lastig om te zeggen van wij gaan straks bij de begroting middelen beschikbaar stellen om te komen tot. Wat u aan keuzes hebt, want in het uitvoeringskader staan een heleboel voorbeelden van dingen die we willen oppakken als projecten. En als u zegt van nou dat zijn projecten, daar zien wij niks in, of dat vinden wij, dat moet de markt zelf helemaal zelf doen, dan is dat uw goed recht om te zeggen schrap dat onderdeel maar, want daar gaan wij niet in meedoen. Dat is een onderdeel waar wij niets in zien. En dan betekent het niet dat als je, dat staat in de aanbiedingsbrief, als u het niet vaststelt, de middelen bij de begroting, betekent dat niet dat betekent als je helemaal geen middelen beschikbaar stelt, dat je niks kunt doen. Maar u kunt ook op onderdelen middelen beschikbaar stellen. Als u zegt, dat onderdeel dat vinden wij zinvol, daar willen we mee dat ondernemers met ideeën en initiatieven komen, dan stelt u daar de additionele middelen voor beschikbaar. En als er onderdelen tussen zitten waarvan u zegt, dat vinden we helemaal niks, of komt u eerst maar eens met een voorstel, we houden het aan. Aan u. Even kijken. Maar wij komen dus niet met een voorstel. Hou me te goede. Wij zijn niet geen ondernemers. Eens even kijken. Wat is er nog meer over gevraagd? Wat niet in de dubbele beantwoording zit. Want daar probeer ik ook even bij weg te blijven. Om het op de kaart zetten. Dat vond ik wel een interessante. Dat verhaal van wat meneer De Jonge ook aangeeft. City management en meenemen in dit verhaal. We hebben ons actieplancentrum en er zijn ook al middelen beschikbaar gesteld door u voor dit soort zaken. Maar ik ben het zeer met u eens om dat erbij te betrekken.
Als je met projecten aan de gang gaat om te zorgen dat de input die je hebt over rondom, om het op de kaart te zetten, city management, dat het heel goed past bij het kopje centrum wat hier ook in staat. En, maar city management is meer dan centrum, want city management is ook het wonen stimuleren. City management is ook de locatie om voor werkgelegenheid te creëren, stimuleren. Dat valt allemaal onder dat city management. Dat is vind ik een goed voorstel. En eigenlijk zegt mevrouw Bakelaar hetzelfde, hè? Pak ook die PR op. Actieplan Centrum heb ik ook weer achter geschreven. Ook daar zit je weer met ICT en Big Data. Ik denk dat dat heel goed is om dat erbij te betrekken. Ik weet niet hoe we dat nu moeten inpassen. Of u wil schorsen en amendement wil indienen. We stellen wel iets vast. Als we dat er weer bij gaan betrekken, kunnen we zeggen, dat pakken we bij de begrotingsvergadering op. En doe daar een voorstel bij bepaalde onderdeel. Kan er nu liggen. Maar ik vind het een goed idee om dat hele PR-verhaal om dat erbij te betrekken. Want daar heeft onze economie baat bij. U stelde nog een vraag over die 75.000 euro voor het GOP. Dat zit er inderdaad niet in. Dus die middelen staan niet in de begroting voorgesteld op dit moment. Bijdrage van alle lagen van de bevolking, ja graag. We hebben meneer Schelig van de week met meneer Wolf, hoe heet u ook alweer, de voetballer. John de Wolf gesproken, daar zit een heel initiatief in om mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt te betrekken bij bedrijven. Dus alles rondom bedrijven en bedrijvigheid en activiteiten, zitten hele mooie initiatieven waar je de bevolking bij kunt betrekken om dat te doen. En dat is ook bij wonen, dat is ook bij zorg en dat kan ook, vergeet de dagrecreatie niet, hè, want we hebben het heel vaak over recreatiebedrijven, maar onze eigen inwoners recreëren hier natuurlijk ook. Dus ook zaken die daar, ik moet maar even denken aan het voorstel wat bij het om het podium naar voren kwam, de bewegings dingen. Het zit allemaal in dat verhaal. Raad betrekken. Dat is de laatste opmerking die ik nog wil maken. Het interactief betrekken, toetsen en volgen. Daar heeft u gewoon een heel belangrijk punt. Want dit is ook nieuw. Deze werkwijze is nieuw voor ons. Hè. We stellen als het ware kaders om ondernemers en burgers uit te dagen. Om dit samen op te pakken. En daar moet je vanzelfsprekend u goed op informeren. Wat speelt er? Welke initiatieven komen er? En waar gaat het over? En de vorm daarvan, daar wil ik wel over nadenken. Maar die wil ik zeker even met u sparren. Van, hey, is dit een vorm die past bij de manier waarop wij hiermee aan de slag moeten? Voorzitter, voor zo. Goed, dank u wel. Ik denk dat heel veel zaken de revue zijn gepasseerd. Misschien toch nog een hele korte tweede termijn. Mevrouw Schunstlij, wilt u nog het woord? Voorzitter, mijn fractie die wil graag voor de tweede termijn toch een schorsing hebben van 10 minuutjes... om eens even de boel op een rijtje te zetten en kijken hoe we verder gaan. 10 minuutjes? Ja. Ja, kwartier hebben we niet nodig. 10 minuten. 10 minuten. Dat kan nog wel, denk ik. Maar het moet niet heel veel later worden. Volgens mij is echt alles gezegd. Ik schors de vergadering voor 10 minuten. Dat is wel veel gezegd, maar of dat geland is een tweede, ja, voorzitter. Ik schors de vergadering voor 10 minuten. Oké, ik verzoek de leden van de raad om hun plaats weer in te nemen. Dat geldt ook voor de rest. Dan gaan we zo weer beginnen. Ja. Ik heropen de vergadering. Ik geef graag het woord aan meneer De Jonge. Heeft de schorsing iets opgeleverd? Maar ik hoop het wel, voorzitter, want dat is eigenlijk nog een beetje aan het college. Maar we hebben de boel even goed op een rijtje kunnen zetten. En eigenlijk bevreemdt het ons dat de wethouder bij het afsluiten van haar beantwoording aangeeft van, ja, dan moet je maar een abonnement indienen. En ook in de in het begin van het betoog van, ik denk dat het erin staat, hoorde ik de wethouder zeggen. Ja, als je dat zegt, hè, dan geef je ook al mee aan dat het onduidelijk is. Want het staat erin of het staat er niet in. En ik denk dat het erin staat dat in ieder geval, voorzitter, even de boel op een rijtje zettende. Hebben wij zeer veel behoefte toch aan een uitvoeringsdocument voor die toch al wat meer helderheid schept voor de begroting. We willen de toezegging, we hebben besloten om geen amendement te maken, dus toezeggingen, daar kunnen wij mee leven. En daar kom ik u ook een beetje mee tegemoet, voorzitter, met alles wat er nog op de agenda staat, want anders had de schorsing wel wat langer geduurd. In ieder geval willen wij de toezegging hebben dat er geen besluiten komen nu over de budgetten die erin staan, dus de bedragen. En dat er altijd, als het gaat over geld of over onderdelen, dat er een go vanuit de raad komt. En
Dus dat is eigenlijk even de kern van de toezegging waar wij om verlegen zitten. En dat is voor ons ook wel zeg maar de grens om te bepalen van kunnen wij mee instemmen of kunnen we er niet mee instemmen. Want op zich heb ik ook al aangegeven in eerste termijn vinden wij het een stuk waar je eigenlijk wel wat mee kunt als die beter omschreven is. En of je dat nou een groeidocument noemt of een staddocument is voor ons niet belangrijk. Ik zou nog wel een helder antwoord willen hebben, voorzitter. Want ik was zeer content met wat de wethouder aangaf over op mijn opmerkingen over de city management, et cetera, om dat erin te verwerken. Daar zou ik toch wel graag, ook gezien de geluiden die wij krijgen vanuit Ommen, dat daar al iets op ingevlogen is om daar een opdracht over weg te geven. Ze circuleren zelfs al namen van een meneer uit Hogeveen die in Debenswater actief is om die in Ommen toe te halen. En dat een bedrijf in Ommen daar iets voor het college, dat wel voor de bestuursraad aan schrijven is. Daar verwachten wij toch wel op zeer korte termijn een antwoord op van hoe gaan we daarmee verder en onderdeel te maken van dat stuk. Wat ik wel gemist heb, voorzitter, is. Begreep ook dat de fractie van de CDA daar toch wel eens een keer helderheid over wil hebben. Van hoe kunnen we nu, als het gaat over de promotie van Ommen, is kijken naar één krachtige partij. En ook kijken, want de wethouder die gaat van. Ja, maar wethouder Scheel is zo goed bezig met een Vechtdal-kompas. Vechtdal breed. Dat is allemaal heel leuk en aardig. Maar waar ik nu om vraag is: van wat betekent dat nu concreet voor Ommen? Wat heeft dat nu opgeleverd allemaal? En ook die bijeenkomst van met John de Wolf. Dat is allemaal leuk en aardig. Ik heb er een keer een motie of een amendement ingediend. De CDA heeft al twee keer daar iets over ingediend in de vorige raadsperiode. Dus daar zou ik ook wel wat concreter over willen hebben. Nou, dat heeft onze schorsing opgeleverd. En ik hoop op een positieve reactie, dan kunnen wij voorstellen. Even in de orde van het debat. Het is misschien goed dat de wethouder dit beantwoordt. Dan zijn we misschien ook heel snel met een tweede termijn klaar. Is dat het idee? Om de wethouder nu dit te laten beantwoorden? Of wilt u allemaal nog eerst een termijn? Voorzitter, ik zou nog wel even kort een tweede termijn willen. Oké, dan doen we dat goed. En dan ronden we af met de tweede termijn voor het college. Goed. Dan ga ik de rij maar weer af. Mevrouw Schunselaar, u wou geen tweede termijn? Jawel, ja. Even zoeken naar het knopje. Ja, ja, voorzitter. Ik in eerste instantie, alles gehoord hebbende, kunnen wij concluderen dat wij de concretere plannen afwachten. Er is op één onderdeel van mijn betoog, was mij niet voldoende ingegaan. Althans, ik heb het niet als zodanig opgepakt. Ik heb letterlijk gezegd, er staat in het raadsvoorstel dat een aantal partijen al betrokken zijn, OVO, LTO, et cetera. Bedrijfsleven, kennisinstellingen, regionale partners worden ook betrokken. Zijn ook betrokken. Toen heb ik nog gezegd, kijk nog even verder. Kijk nog eventjes, want vaak ligt iets heel dicht voor je. En een cabaretier heeft ooit wel eens gezegd, de humor ligt op straat, maar de kennis ligt ook wel eens op straat. En ik zou dus, en daarmee bedoel ik eigenlijk, heb ik toen ook gezegd, en herhaal ik het nog eens even, het zou wel eens kunnen zijn als u dus met kleine groepen gaat praten, dat u zegt, dat is het ei van Columbus. Of dat onderdeel vind ik heel goed. Dus ik zou veel meer nog de inwoners van Ommen, moet ik zeggen, hierin willen betrekken. Meneer Van Wonen nog het woord? Niet. Meneer Hermes, ga u gaan. Dank u wel, voorzitter. Ja, nog een paar puntjes. En niet om de strijd over woorden aan te gaan. Maar toch, de wethouder gaf aan van, goh, hè, als je die blokken ziet, dan zie je onze doelen en dan zit daar de visie in. En ik heb de eerste twee gepakt die tegenkwam. Bedrijventerreinen. Ommen biedt op de Rotbrink een aantrekkelijke locatie. Nou, leest u zelf verder. Dan denk ik van, dan hebben we het over de status quo. Dan hebben we het over wat we hebben. Dan sorry, maar dan kan ik daar niet een doel of visie in ontdekken. De volgende, dynamisch centrum aan de Vecht. Ommen investeert in een aantrekkelijk centrum met een gevarieerd aanbod aan winkels en voorzieningen. Het centrum is, terugkijkend al, recent gekanteld richting het water aan de Vecht. Wat is dan de visie en wat is dan het doel? Dus, ja, ik geef hem maar aan u mee, maar ik zie hem steeds niet. Sorry. Dat was het eerste punt. Het tweede punt, en het ging over mijn eigen bijdrage, dus die pak ik er weer even bij.
wat we... En het is misschien wel een principiële... Want in het faciliteren gaf u aan van ja, nou dan moeten we ook uren kopen bij de ambtenaren. Moeten we inkopen. En dan komt weer hetzelfde verhaal boven als net bij communicatie. Een beetje. Of in ieder geval vergelijkbaar. En misschien moeten we het daar op een ander moment eens gewoon goed over hebben. Want als ik die redenatie aanhoud, dan komt het erop neer dat we een ambtenaar hebben zitten. Een keurige beleidsmedewerker economie voor 1600 uur per jaar ongeveer. En op het moment... Daar wordt hij voor betaald en daarvoor zit hij in de begroting van de BOH. En op het moment dat we 800 uur van hem gaan vragen, dan moet er nog een half jaar salaris bij. Kortom, als hij volledig benut wordt, dan wordt hij dus twee keer betaald. Eén keer in de begroting van de BOH en één keer voor alle projecten waardoor hij door Ommen of door Harmberg voor ingehuurd wordt. En ik snap hem niet, dus ik hoor graag de uitleg. En tot slot, maar goed, dat is wat u zelf al aangaf, van nou ja, dan zou je het ook om kunnen draaien van laat eerst die voorstellen maar uit de markt komen. En dan gaan we dan kijken wat ervoor benodigd is en welk geld daarvoor eventueel beschikbaar voor gesteld moet worden. Nou, ik had in mijn bijdrage al aangegeven dat wat ons betreft dus die 75.000 niet in de programmabegroting moeten bestaan. Dat we eerst die voorstellen uit de markt zien en vervolgens dan gaan beoordelen en daar geld voor beschikbaar stellen. Tot zover, voorzitter. U hebt gevraagd om een toezegging, dus het is duidelijk wat u nog wilt, mevrouw Bakelaar. Ja, graag. Dank u wel, voorzitter. Nou, we zijn blij met een aantal toezeggingen die wij gehoord hebben als het gaat om het aanvullen van cultuur. Het nadenken over een interactieve vorm waarin we als raad ook goed meegenomen worden. Nou, ik wacht even het antwoord af wat de heer De Jonge vraagt ook over van hoe pakken we nu ook de netwerkstructuur aan rondom die ene partij. Dus de promotie van Ommen als het ware. En dan wil ik toch nog even de nadruk leggen. Het is een micro ding, ik weet het. Maar als je kijkt naar Ommen Hart van het vechtal.nl, dan is het vooral andere gemeentes die erop staan. Als het gaat om de promotie. Dus dat op zich is al opmerkelijk. En dat maakt niet uit even welke gemeentes, maar dat is gewoon jammer. En daar moeten we wat aan doen, want dat is een belangrijk deel van natuurlijk ook de economie van Ommen. Nou ja, we beschouwen dit dan gewoon als een dynamisch document, waarbij we wel zeggen, het uitvoeringskader vraagt nog wel verdere aandacht. Wat ons betreft. En ik denk dat we het daarbij moeten laten. Dank u wel. De raad heeft gesproken in tweede termijn. Dan is het woord aan wethouder Lagas. Voorzitter, dank u wel. Ik denk ook dat we steeds dichter bij elkaar komen in dit hele verhaal. Want we willen uiteindelijk allemaal hetzelfde. Een gezond en toekomstbestendig Ommen. Ik zal eerst eens even, dat hoort ook zo, even reageren op de VOV na de onderbreking. Ik zou bijna zeggen, ik denk dat u dat verkeerd begrepen heeft met mijn ik denk. Maar dat is een beetje dubbelop. Maar zo is hij wel. Wat ik bedoelde aan te geven is eigenlijk... Oh, dan vergeet ik mijn iPad, want ik heb hem nou wel even nodig. Want meneer Remmers... vroeg mij wat en ik wou hem even helpen. Eigenlijk is wat meneer Remmers voorlas, is het voorbeeld wat ik bedoelde. Maar daar kom ik zo wel op terug hoor. Ik geef eerst even het antwoord aan de VOV. Maar dan zult u straks horen waarom dat ik denk dat het erin staat. Niet is dat ik het niet weet, want ik vind dat het erin staat. Maar ik had het gevoel dat het niet gelezen was. Zoals ik het gelezen heb. Zo bedoel ik het. Uw uitvoeringsdocument... Ja, is ingewikkeld, hè? Ja, het is ook laat. Uw uitvoeringsdocument, meneer De Jonge. Ik denk dat ik begrijp wat u bedoelt daarmee. U wilt wat concreter in het kader van hoe je omgaat met het kaderstellende notitie. Hoe ga je dat dan aanpakken? Bedoelt u dat? Als moet u straks maar even reageren. Hoe gaan we daarmee aan de slag? Want ik wil het graag voor u uitwerken als het kan voor de begrotingsvergadering. Maar dan moet ik wel heel nauwkeurig weten wat u daar van mij verlangt van het uitvoeringsdocument. Verlangt u dan... hoe wij de kaders die we gesteld hebben vertaald naar de visie gaan uitvoeren. Hoe we daarmee omgaan. Sluit ik ook een beetje aan wat mevrouw Bakelaar zei van hoe koppel je dat er terug. En wat de LPO net zei van laten we eerst maar met een plan komen. En dan gaan we kijken of we geld vrijgeven. Daar zal ik zo even op reageren. Als het dat is, dan verstaan we elkaar. En in het kader van wat u even noemde over... we zijn al bezig met een stukje centrumontwikkeling. En er is een verzoek vanuit de ondernemers om te kijken naar het ondernemersfonds. Dus er lopen al dingen...
die waar al middelen beschikbaar voor gesteld waren, de begroting van 2017. Dus die sluiten natuurlijk wel op die visie aan, maar daar waar die verbinding ligt, moeten we hem wel leggen. Daar heeft u wel een punt. PR en werkgelegenheid, waar ik de voorbeelden noemde rondom de activiteiten die er inmiddels geweest zijn, die heb ik alleen maar als voorbeeld gepakt om te laten zien op een vraag van mevrouw Bakelaar, hoe zorg je nou voor dat het ook wat de dynamiek geeft voor de mensen van Ommen die aan het werk moeten en die afstand tot de arbeidsmarkt hebben. Dat zit, kijk, dan krijg je zo'n wisselwerking tussen verschillende portefeuilles, maar die raken elkaar natuurlijk altijd. Op het moment dat wij in de WMO-tak dingen bedenken met elkaar en onze zorgvisie, alles rondom huishoudelijke hulp, neem het. Het heeft altijd ergens raakvlakken met economie. Dus je kunt nooit zonder de ander in de uitvoering van deze visie. Dus je raakt elkaar daar altijd in. Betrokkenheid, kennis op straat, kleine groepen. Dat is wat mevrouw Schunslaar nog even miste in de beantwoording. Nou, ik heb hem later in de reactie op de CDA al opgepakt. Dat juist alles wat je ook met inwoners afstemt, initiatieven die op straat liggen, kennis die op straat ligt, kan zich heel makkelijk vertalen in een economisch initiatief. In wat voor vorm dan ook. Dus, maar ja, je moet ze wel tegenkomen. Ik kan niet de hele dag groepen blijven uitnodigen om te brainstormen. Dat wordt hier gedaan met Om het Podium. Dat is een heel mooi medium waar dit soort initiatieven naar voren komen. Maar het is wel belangrijk dat je hoort wat er in de buurt is. En inderdaad, dichtbij kun je vaak hele goede initiatieven halen. En dan kom ik even bij meneer Remmers. Want die las andere dingen voor dan ik bedoelde. Als je naar bedrijventerrein kijkt, is het bijvoorbeeld het doel om vraag en aanbod van het bedrijventerrein de komende jaren beter in balans te brengen. Wij willen namelijk heel graag ons bedrijventerrein goed gevuld hebben. We willen niet lamlendig afwachten tot iemand zich meldt. We willen daar actief in opereren. En als ik kijk naar, even kijken, pak ik er nog even eentje. Vrije tijdseconomie, heeft u die wel gevonden? Bladzijde 8, er staan een heleboel doelstellingen geformuleerd. En ik miste er volgens mij nog eentje, maar dat kunnen we straks ook wel even doen. Ik wil straks ook wel even met u de doelen langslopen die wij daarin geformuleerd hebben. Even op de geld reserveren en het ambtenaren uren inkopen, dat was nog even een vraag van u. Kijk, als er de BOH maakt een begroting op basis van onze taken, onze rollen die wij hebben. Als wij met elkaar een visie vaststellen waarin we iets willen gaan ontwikkelen, wanneer we ondernemers een kans willen geven en waarbij wij partner zijn, dan kon het wel eens extra vragen van de organisatie. Het is lang niet altijd de ambtenaar economie. Hè? Want als we het over zorg hebben, dan moet er eens een keer vanuit de zorg eens een advies gemaakt worden. Ja, en als je dan meer uren nodig hebt dan de gereserveerd staat voor Ommen, ja, dan zal dat toch geld gaan kosten, hoe je het ook went of keert. Dat is nu eenmaal inherent daaraan. Het CDA, om een keer vast, hart van het vecht, dat heb ik niet naar gekeken, zal ik eens even doen. Maar u heeft helemaal gelijk met het verhaal dat dit een dynamisch document is. Dus als ik niet voldoende gereageerd heb, meneer De Jonge, op uw uitvoeringsdocument, dan hoor ik graag nog een aanvulling daarop. Want ik wil het wel op de juiste manier aanbieden. En ik denk dat dat ook wel kan, dat het iets wat meer duidelijkheid geeft, ook ten aanzien van de kaderstellende notitie die eronder zit. Meneer De Jonge, ik wou nog even wat geld, sorry voorzitter. Ja. Ik had het geld nog even laten liggen. Als u zegt van we reserveren het niet in de begroting, dan betekent dat de processen waarin je zit langer gaan duren. Mevrouw Bakelaar heeft straks in eerste termijn terecht nog even herinnerd aan wat ze bij de commissievergadering ook al heeft gezegd. Als er initiatieven komen die gewoon vaart vragen, komt u dan met een apart voorstel. Ik denk dat het veel uitnodigend is naar je eigen gemeente en alles wat daar aan initiatieven komt. Als je zegt, daar hebben we een reservering voor gemaakt. Maar ik ben het met u eens dat niet de carte blanche is. Maar een reservering geeft wel het signaal, wij gaan hiermee aan de slag. Dit zijn de kaders, want u stelt kaders vast. Dit zijn de kaders van de visie die we met elkaar hebben. Zo, daar willen we naartoe. Past het daarin? Maar vanzelfsprekend wordt u wel op de hoogte gebouwd van het project. En als er iets is wat u zegt van nou, dat past absoluut niet, dat willen we niet. U heeft uiteindelijk het budget recht. Dus daar komen we echt wel uit, denk ik. Even nog naar meneer De Jong toe. U noodt hem uit om het nog één keer. Ja, maar dat kan heel kort, voorzitter. Want volgens mij komen we aardig in de richting. Hè. Ik hoor de wethouder nou ook iets andere dingen zeggen dan in eerste termijn. En dat spreekt me wel aan. Waar ik in ieder geval om verlegen zit, want dat was de verduidelijkende vraag, is een soort, dus een kaderstellend document waar een aantal onderdelen in staan die nog toegevoegd kunnen worden. En die de wethouder heeft een aantal dingen aangegeven, hè, dus city management, maar ook gas aan, agrofood, daar zijn we in een rijdende trein gestapt.
Daar zijn ze volop mee bezig. Nou, dat is nou iets waar ik graag van wil horen. Van wat is daar de stand van zaken van? Waarom is dat budget er nog voor nodig? En hoe ga je verder? Dus eigenlijk zou ik een soort trap willen zien van wat komt er nog in? Wanneer is de betrokkenheid van de raad? En wanneer is de betrokkenheid van de partijen die daar nu al een rol hebben gestaan? Ik heb de wethouder gewoon zeggen, nou, dat is geen probleem. Dat kan ik je leveren. Maar als ik dan kijk naar het dictum van uw raadvoorstel, dan moet daar wel wat in gebeuren. Want daar staat in namelijk van dat we dit vaststellen met het bijbevoerend uitvoeringskader. En die gaan we juist krijgen. Dus ik zou willen voorstellen, en dan kijk ik even naar de griffier, van of we dat echt in een amendement moeten verpakken of dat het voldoende is in de toezegging. Want als je daar in mijn optiek van maakt van het document als stadnotitie, of noem het wat, hè, als stadnotitie vast te stellen, en de uitvoeringskader op korte termijn volgt, en dat wij niet in dit stuk, maar eigenlijk schrijft u dit al, de budgetten vaststellen. Dat doen we bij de begroting. Dus dat is eigenlijk een beetje hoe ik er naar kijk. En volgens mij, als ik hoor wat de wethouder zegt, zit daar geen woord Spaans tussen. En ik wil best wel even heel snel, als er in ieder geval een beetje draagvlak is, hè, want om nou zo'n abonnement te maken en die dan gelijk weggestemd wordt, nou dan blijf ik hier zitten. Dan ga ik er geen energie in steken. Maar als dan mensen zeggen van nou, dat is het een beetje, hè, de andere fracties, dan ben ik best wel bereid om even met een griffie in 10 minuten dat stukje te schrijven. Nou ja, ik wil eens over de wethouder. Volgens mij heeft de wethouder heel veel dingen uitgelegd en toegezegd. Volgens mij gaat de wethouder echt wel ongeveer doen wat u zegt. Maar goed. Maar voorzitter, dat is niet. Maar nou trek ik het u maar een beetje. Dat is niet voldoende. Want als we dit document vaststellen, dan stellen we ook het uitvoeringskader vast zoals het erin staat. Ja. En dat willen we niet, begrijp ik. Hè? Dat wil de wethouder ook niet. Dus daar moet daar wat geschrapt worden. Dat heeft de wethouder echt niet gezegd. Wethouder, hoe denkt u erover? Ja, we zitten zo dicht bij elkaar. We moeten elkaar ook niet ingewikkeld maken. Wat meneer De Jonge nodig heeft en wat ik van meerdere raadsleden heb gehoord, is in feite hoe, wie, wat, waar ga je er doen? Die kaderstellende notitie, hoe kom je daartoe in de uitvoering? Wat gaat u daar allemaal voor doen? U heeft een aanvullend stuk daarop nodig. U heeft net precies opgesomd wat u nodig heeft. Ik zeg u toe dat u, omdat het belangrijk is dat we bij de begrotingsvergadering duidelijk aangeven voor welke onderdelen die er nu al in staan, wilt u straks middelen vrijgeven. Daarvoor heeft u een extra onderbouwing nodig. Die krijgt u bij de, dat zit nu nog niet bij de begrotingstukken, maar ik zorg dat u dat op tijd krijgt. En als ik u dat toezeg, dan, want deze kaderstellende notitie, die kunt u helemaal om zeep helpen als u bij de begroting gewoon zegt, hier doen we niks mee, dan is hij meteen weg. Als er helemaal geen middelen beschikbaar gesteld worden. Ja, maar ik begrijp, voorzitter, ik begrijp allemaal wat er gezegd wordt. Maar hier staat in dat het uitvoeringskader vastgesteld wordt. En dan weet ik niet wat de waarde is, hè, want we zitten hier ook niet. We moeten dingen goed vast met elkaar afspreken, dan kun je er niet op terugkomen. Als je in het document zoals nu voor ligt, het raadvoorstel, het uitvoeringskader schrapt, hè, en die komt dan voor de begroting, wordt die aan de raad gepresenteerd, is het voor mij prima. En dan staat er ook volgens mij geen woord Spaans in. Ik denk dat de wet al voldoende heeft toegedicht dat alle opmerkingen worden ingenomen. Dat er voor de begroting komt wat u wilt. En als u het niet mee eens bent, kunt u bij de begroting altijd nog aan de noodrem trekken. Dus dat is al heel ruimhartig. Voorzitter, ik ga geen document vaststellen waar iets in staat waar ik het niet mee eens ben. Want dit uitvoeringskader is niet voldoende wat er staat. Dus wat is er nou mis mee om dat te schrappen of een amendement te maken en te zeggen van nou, we schrappen uitvoeringskader met de toezegging van het college dat ze daarop terugkomen. Ja, ik spijt me, voorzitter, maar ik blijf erbij. Dit is gewoon het kader. En meneer De Jonge vraagt een nadere invulling van dat kader. Dat heb ik u toegezegd. Het kader wordt niet groter. Het blijft zoals het is. Dus ik. Misschien heb ik een kleine oplossing. Ja. Als we nou in het besluit zouden wijzigen dat je zegt met bijbehorend uitvoeringskader, hè, vaststellen, maar dat er gewoon ergens een extra zin achter van de begroting in november aanstaande punt, een nader verdieping van het uitvoeringskader volgt voor de begroting 2018. Dat heb ik ook toegezegd. Ja, ja, nee, maar goed, dan wat is een carte blanche? Althans, ik hoor de heer Bongers iets. Of is dat niet de oplossing? Ik ga die uitvoeringskader niet vaststellen. Die wil ik echt geschrapt hebben en dan heb ik alle vertrouwen in dat dat komt. Maar
Voorzitter, het is helemaal niet. Ja, we moeten het ook niet spannend maken dat het is. Als u een nadere uitvoering van het uitvoeringskader wil hebben, dan zullen we dat uitvoeringskader dan. En u wil het nu niet vaststellen als daar een meerderheid voor is, hoor, want dat weet ik nog niet. Maar dat heb ik niet van de fracties gehoord. Maar het uitvoeringskader, een nader uitwerken in hoe we dat gaan doen en wat de richtingen zijn die u heeft aangegeven, dat heeft de Griffie genoteerd. Ik heb daar maar niet opgeschreven. Maar als u dat bij de begroting erbij krijgt. Ja, ik zal graag horen wat de andere fracties ervan vinden. Volgens mij is het niet zo spannend. We stellen. Maken we het ons niet onnodig ingewikkeld? Dan moet je een apart agendapunt hebben voor de begrotingsvergadering uit. Waarin je eerder dat eerst dat gaat vaststellen voordat je de begrotingsonderdeel kunt gaan behandelen. Volgens mij maken we het dan bij de begrotingsvergadering wat ingewikkeld. Maar dat is aan jullie. De CDA-fractie kan zich hier wel in vinden om het gewoon wel te besluiten vanavond. Ja. En met de toezegging dat er een uitvoeringskader komt. En ik denk dat ook belangrijk, of een verdieping op het uitvoeringskader. En daar moeten we dan zelf ook goed naar kijken. Ja. Want anders blijven we ook weer vastzitten. En dat is ook niet de bedoeling. Ja, dames en heren, het lijkt mij ook. Ik denk dat de wethouder veel comfort heeft geboden om tegemoetkomende gedachten om nog meer duidelijkheid te scheppen bij de uitvoering. Dat komt voor de begroting. Dan kunt u het ook inhoudelijk meenemen als onderlegger bij de te besteden gelden. Als u denkt, dit past mij niet. Dan is dat het moment om daar ook politiek consequenties aan te verlenen. En als u denkt, dat past mij wel, dan gaat het gewoon door. Maar ik zal wel willen vasthouden nu aan dit besluit in het dictum. U kunt ook in die stemverklaring daar nog wel wat over zeggen. Maar meneer de Jong, u bent gewoon heel duidelijk geweest in hoe u het hebben wilt. Ik denk dat er gewoon een operationele route is om dat ook te bereiken. Maar we moeten vandaag wel besluiten. Voorzitter, mogen wij... Dus... we kunnen het rondje afmaken bij wijze van 2,5 termijn. Meneer Van Molen. Ik wil gevolg geven aan de uitnodiging van de portefeuillehouder om te reageren op wat er is gezegd. Voor ons zijn een paar dingen van belang. Ten eerste dat woord kader. Het is een kader. Daar vindt wat ons betreft nog niet een precieze invulling in. Onze grootste zorg, het belangrijkste punt was, en daar vroeg u naar in uw eerste reactie van bedoelde je met dat financiële kader, hè, die financiële gevolgen dat en dat, zo niet, dan hoor ik dat wel. Nou, dat gaf u goed weer. Het ging ons namelijk dat wij niet hier vanavond ons op een of andere manier, ik heb dat genoemd via de band, toch nog committeren aan de bedragen die daar genoemd worden. En ik heb daarbij gebruikt het woord, dit is toch informatief. Nou, kort gezegd zei u, ja. Nou, daar wil ik gewoon op acteren, op dat niveau. En zeker met wat naderhand door u daarbij is aangegeven van hoe u de invulling ziet. Bovendien natuurlijk de ruime mogelijkheden die wij als raad hebben bij de begrotingsbehandeling om daar onze mening over te geven, is voor ons volstrekt voldoende. En elke oplossing, in welke zin dan ook, formulering, is voor ons een beetje een noodoplossing die de kern van de zaak echt niet anders maakt. Dus wij volstaan met het eens te zijn met dit voorstel. Klaar. Anderen die... Ja, meneer Moerman. Ja, voorzitter, wij kunnen ook leven met de toezegging van de portefeuillehouder dat is een nadere uitwerking van de uitvoeringskader. En wat betreft de budgetten, volgens mij heeft de portefeuille ook al heel duidelijk aangegeven dat dit de maximale budgetten zijn. Dat de raad die beslist over de grootte van de budgetten. En dat hangt ook weer samen met die nadere uitwerking van de uitvoeringskader. Wat willen we wel, wat willen we niet? Dus wat dat betreft kunnen wij leven met het wat degene de portefeuillehouder heeft toegezegd. Gunselaar. Voorzitter, de VVD-fractie is het hier ook mee eens, datgene wat de heer Moerman zei. Daarbij komt natuurlijk nog dat we de begroting 2018 op heel korte termijn al gaan behandelen. We moeten het inderdaad niet ingewikkelder maken. Er is uitgebreid over gesproken, er zijn veel toezeggingen gedaan. Dus wat ons betreft, wat onze fractie betreft, we gaan gewoon mee met het voorstel. Dank u wel. Ja, meneer de Vries-Robes. Dan zien we het bij de stemming. Meneer Remmers. Ja, we zaten een beetje op de achterhand om nog zo lang mogelijk er even over na te kunnen denken. Omdat we inderdaad best wel met enerzijds met enige reserve zitten. Dat is ook wel duidelijk geworden, denk ik, in onze bijdrage. Aan de andere kant liggen er een aantal toezeggingen op tafel. Op basis waarvan wij kunnen zeggen van laten we deze route maar volgen. Volgens mij hebben alle fracties zich nu uitgesproken over de bestaande situatie. Meneer Jong, wilt u nog het laatste woord?
Ik ga een stemverklaring geven, voorzitter. En als u dat wilt, doe ik dat nu. Want wij gaan tegenstemmen, ondanks wij goed gehoord hebben wat de toezeggingen van de wethouder is. En daar hebben we ook wel vertrouwen in, maar ik wil gewoon helder in het besluit hebben van waar we over stemmen. En mocht hij dat uitvoeringsdocument, als dat gepresenteerd wordt met de omschrijving, naar ons hart zijn, dan zult u ons op het weg vinden. Maar op dit moment kunnen we gezien het voorliggende besluit niet voorstemmen. Goed, dan was dit denk ik de tweede termijn. Dank u wel. Dan sluit ik de beraadslaging. Dan gaan we over tot besluitvorming. We gaan besluiten over dit raadsvoorstel. Ik denk wel dat er een stemming gevraagd zal worden. Ik geef in ieder geval meneer De Jonge het woord voor zijn stemverklaring. Wat heeft hij gedaan? Ja, nee. Raadslaging. We zitten nu in de besluitvorming. Dus dat zal ik herhalen. Dan herhaal ik het nog een keer, voorzitter. Ja, dat zal ik herhaald en ingelast beschouwen. Gezien de toezeggingen, daar hebben we ook wel vertrouwen in. Maar wij willen ons houden aan datgene wat in het raadsvoorstel staat. Ja. En als we daarvoor besluiten, dan zit er nog ruimte in. We wachten af wat er gepresenteerd wordt. En als dat voldoende is, dan vindt u ons op ons weg. Want wij vinden het ook wel een positief stuk waar we wat mee moeten. Maar alleen het woord uitvoeringskader willen wij geschrapt hebben. Dus dat is de reden dat wij tegen gaan stemmen. Ja. Zijn er andere fracties die een stemverklaring willen afleggen? Dan gaan we nu stemmen over dit raadsvoorstel. Mag ik het ietsje eenvoudiger maken? Wie is tegen dit voorstel? Daartegen heeft de fractie van de VOV. De rest is daarvoor. Daarmee is het aangenomen. Wordt vervolgd. Dames en heren, we komen op het eind van de agenda. Ik wou niet afsluiten zonder even wat aandacht te besteden aan het afscheid van onze gemeentesecretaris. Mevrouw Leonie Dennenberg is ook vandaag tot het laatste moment gebleven en actief gebleven om het debat te volgen. Om daar analyses op te maken en in ieder geval de raadsleden daarbij goed tot zich te nemen. Om goed te adviseren ook in de hitte van de strijd aan het college. Ik weet niet of u dat allemaal weet, maar mevrouw Dennenberg houdt dat goed in de gaten en helpt ons met wat suggesties en aanwijzingen. Dat kenmerkt gelijk de rol van een goede gemeentesecretaris die op de achtergrond met wijsheid en overleg en strategisch inzit, zes zetten vooruit denken, het college ondersteunt. Dat wordt zeer gewaardeerd vanuit onze kant en is ook zeer behulpzaam bij een gedegen en afgewogen besluitvorming van dingen die wij in deze raad doen. Daar heeft zij een groot bewustzijn op en dat toont zij regelmatig in de BMW-vergadering. Ik kan er niet te veel van zeggen wat daar gebeurt, maar af en toe zegt zo'n gemeentesecretaris wel eens wat en herinnert ons aan wat de raad heeft gezegd. Dus zij is ook zeer dienstbaar aan de belangen van de positie van de raad. Ik wil dat wel gezegd hebben. Voor het overige is mij helder geworden dat dit een hele goede gemeentesecretaris is. En dat zij nog een grote toekomst voor zich heeft bij het waterschap Vallei en Veluwe. Even een ander bedrijf. Ook over de IJssel. Dat betekent dat je nog wel een nieuwe toekomst tegemoet gaat. Maar ik zeg er ook wel bij, met de ervaring die in Ommen is opgedaan, in alles wat hier gebeurt, denk ik dat we met vertrouwen onze gemeentesecretaris kunnen laten vertrekken om daar de carrière voor te zetten. Heel veel dank van mijn kant als burgemeester, als voorzitter van de raad. En ik denk dat ik ook namens de raadsleden spreek door te zeggen dat we je veel succes wensen en heel veel dank toezeggen voor alles wat de afgelopen jaren is gedaan. Op maandag nemen we nog officieel afscheid, maar ik wil in dit geval graag ook de waardering laten blijken door bij wijze van sluiting nu een applaus te geven aan onze gemeentesecretaris. Leve de gemeentesecretaris! De vergadering is gesloten.